Welkom iedereen bij een nieuwe aflevering van Eindbazen. Dit keer ga je luisteren naar een gesprek dat we hebben gehad met een jonge eindbaas, namelijk Martijn Visser, die jongerenvertegenwoordiger is bij de Verenigde Naties. En daar gaan we zo meteen meer over hebben. Eerst wil ik jullie even meenemen in de algemene mededelingen. Deze podcast wordt mede mogelijk gemaakt door Nutrofit.nl. Ga daarvoor naar Nootrofit.nl. En daar kan je terecht voor allerlei supplementen die jou ondersteunen bij onder andere je cognitieve vaardigheden. Zoals concentratie, creatie, flow. We verkopen daar namelijk bepaalde nootropica die je daarbij kunnen ondersteunen. Dus zeker als studenten of carrière-tijgers naar deze podcast luisteren, ga daarvoor eens eventjes naar onze website. Gebruik de kortingcode EINDBAZEN en je ontvangt daarmee 5% korting op al je supplementen. Dan op 14 oktober organiseer ik weer een Overleven in de Moderne Jungle workshop. De workshop waarbij we proberen uit ons hoofd te komen en weer in ons gevoel te komen, om bij onze intuïtie te komen. Als je het lastig vindt om bij je gevoel te komen, dan is deze dag waar theorie en praktijk samen gebundeld wordt, die is waanzinnig. De vorige workshop kreeg een 8,8 gemiddeld. Was dan ook snel uitverkocht en ik verwacht dat deze ook weer redelijk snel uitverkocht zal zijn. Ga daarvoor naar wichertmeerman.com/overleven in de moderne jungle. En dat wordt een waanzinnige kikkerdag waarin we persoonlijke groei centraal stellen. Maar vooral de vraag waarom sta je nu waar je nu staat? Hoe komt dat? En wat kan je eraan doen om dat te veranderen? Kijk daarvoor eventjes bij mij op de website. En dan kan je de week daarna ook direct meedoen met Michel's workshop. Die is dan weer in Utrecht. En die zal dat op 23, 24 oktober doen. Een 12 waves / life crafting workshop. Waarbij je 2 dagen aan de slag gaat om al jouw plannen in kleine mootjes te hakken. En daar in structuur mee aan de slag te gaan. Toffe workshop als je van het 12 waves gedachtengoed gefascineerd bent. Als je daardoor gefascineerd bent, moet je daar zeker eens eventjes gaan kijken. Kijk daarvoor eventjes op de Facebookpagina van 12 Waves. En dan onder het kopje evenementen, daar vind je alles over deze workshop. Dan voor de ondernemers. Michel en ik starten weer een mastermind hier in oktober. Die mastermind, dat is een groep ondernemers die om de 6 weken bij elkaar komt. En dan gaan we sparren omtrent jouw onderneming. En dat doen we met inspirerende sprekers, met zogenaamde hot seats, waarin we jouw problemen voor de groep leggen. En dan gaan we daar met de groep op schieten om te bepalen waar jij de komende 6 weken naartoe gaat. Dus als jij die ondernemer bent die maar een beetje blijft aanhikken tegen het niet verder komen. Jaar in jaar eind blijft het een beetje hetzelfde. Je salaris gaat niet omhoog of je omzet gaat niet omhoog. Je zit een beetje tegen een plafond aan. Ja, dan wordt het tijd om daar externe hulp bij te halen. En de resultaten die we met de huidige groep hebben behaald, die zijn echt waanzinnig. Dus ik kan het iedereen aanraden. Ga daarvoor naar 12-waves.nl/masterminds. En vervolgens kom je daar bij een aanvraagformulier. Dan kan je jezelf aanmelden. En dat is nog geen garantie dat je mee kan doen, want we doen het wel heel erg selectief. En dan kan je meedoen met ons jaarprogramma. Dan kan je samen met Michel en mij werken aan jouw business. Tot zover alle mededelingen. Dan wil ik jullie graag meenemen naar het gesprek waarin we met Martijn hebben gesproken over wat zijn functie nou is als jeugdvertegenwoordiger bij de Verenigde Naties. En ja, de Verenigde Naties, ik moet heel eerlijk zeggen, het moest eventjes weer terug in mijn geheugen duiken. Vroeger op school heb ik hier natuurlijk wel een en ander over gehad. Maar wat doen de Verenigde Naties nou eigenlijk? En wat kunnen jongeren daarin doen? Ontzettend inspirerend om een jong gast, de jong in de 20 is, als Martijn, om zo gedreven te zien om de wereld een stukje beter te maken. Zijn droom achterna te gaan. En je moet er zelf maar eventjes naar luisteren. Ik denk dat we een grote eindbaas in de studio hebben gehad, waar we nog veel van gaan horen in de toekomst. Dames en heren, Martijn Visser. Eindbazen wordt gesponsord door Nutrofit. De webshop voor natuurlijke voedingssupplementen en trainingsmaterialen die je helpen bij het verkrijgen van Total Human Optimization. Nutrofit is hofleverancier van merken zoals Onnit, Natural Stacks en Bulletproof Coffee. Probeer onze producten zonder risico door onze Money Back Guarantee. Bezoek ons op www.nutrofit.nl. Bestel je voor 9 uur 's avonds, dan zorgen wij dat jouw bestelling de volgende dag geleverd wordt.
Vroeger had je standaard games op PC zitten die je veel speelde. Patience, Mijnenveger, zo'n foute flippenkast. Ja, als je echt een beetje een nerd was, dan kon je schaken. Ja, dat had je dan ook nog. Tegenwoordig zitten er meer van die standaard games. Volgens mij wel meer, ja. Windows 10 en zo. Ja. Ben je ook live, Wigert? Ben je ook live? Oké, mooi. Ben jij een beetje een computer nerd in dat opzicht dan? Als je deze spelletjes ook kende? Nee. Dat is wel mee. Nee, echt niet. Ben jij een computer nerd? Speel je graag computerspelletjes? Ben jij een computer nerd? Ben jij een computer nerd? Dat zijn twee verschillende vragen. Ja, maar ik denk wel dat vroeger waren mensen die computerspelletjes speelden bijna altijd computer nerds. En dat waren ook mensen die graag in de krochten van hun systeem aan het zoeken waren. En dan kwam je vaak dit soort vage applicaties tegen, omdat je toch in allerlei mapjes aan het kijken was. Want dat vond je interessant. En de standaard gebruiker wist niet eens dat het erop zat. Ja, dat is waar. Ja. Dus er zijn er nog meer van die dingen. Wist jij dat er een spelletje in Microsoft Excel zit? Dat zijn Easter Eggs. Ja. En er zit zelfs een spelletje in de browser die de meeste mensen gebruiken, Chrome. Ja. Als jouw Chrome geen internetverbinding heeft, spatie, kun je met die dinosaurus kun je een spelletje spelen. Oh ja? Ja, dat is ook een Easter egg. Oh, ik heb slecht wifi op mijn studentenhuis, dus die speel jij hebt dit echt vaak gespeeld, ja. Hey, leuk man. We zijn al een beetje rollend begonnen zo. Martijn, welkom in de studio. Dankjewel. Ja, leuk dat je er bent. We hebben jou gevraagd hier om eens te komen kletsen. Omdat jij met je 23-jarige leeftijd, je bent inmiddels iets ouder. 24 al. Jeetje, een hele kerel. Ja. maar heb je al best wel iets bijzonders gedaan? Je hebt je namelijk op het internationale politieke podium heb je begeven met een best wel krachtige boodschap. Ik heb hem beluisterd, ik was van onder indruk. Dus dat was voor ons in ieder geval aanleiding om eens even te zeggen, hey, maar dit is volgens mij een bijzondere vent. Wat was je daar aan het doen? Hoe kwam je daar zo? Wat ging je ze vertellen? Wat was de aanleiding? Vertel eens. Ja, waar wil je dat ik begin? Want het is een... Het begin. Nou, hoe ik daar kwam is ik ben verkozen tot Nederlandse jongerenvertegenwoordiger naar de Verenigde Naties. Mm-hmm. Dus in die rol was ik daar ook. Ik was daar om mijn generatie te vertegenwoordigen. Okay. Er zijn niet zoveel jongeren aanwezig bij de VN. Het zijn vooral allemaal oudjes, vooral ook mannen. Dus ik was een van de weinige jongeren. En hoe ik precies op dat podium daar kwam, dat is een jaar lang eigenlijk tegen deuren aanschoppen. En dat is wat ik eigenlijk heel veel aan het doen ben. Mm-hmm. Wat ik niet verwacht had om te doen, maar wat ik uiteindelijk wel veel aan het doen ben, dat is vooral namelijk überhaupt proberen een stem te krijgen in plaats van direct inhoudelijk meedoen. Oké. Je bent met name jezelf kenbaar aan het maken. Beetje wel. Ja. Omdat je het gevoel hebt dat... waarom doe je dat? dat is ook een goede vraag. Nou ja, ik denk, ben hiermee begonnen omdat ik heel idealistisch was. Ik dacht, ik ga dit podium pakken omdat ik wil proberen de wereld wat mooier te maken. En ik dacht, dit is een kans. En ik denk ook echt dat jongeren wat te vertellen hebben. En ik denk zelfs dat jongeren heel belangrijk zijn in het moment waar we nu in leven. Namelijk eigenlijk aan het begin van heel veel transities. Er zijn al verschillende sprekers langsgekomen die daar, zoals Jan Rotmans, die daar al heel veel over verteld hebben. We staan echt aan de vooravond van heel veel transities. Mm-hmm. En dat betekent verandering. En ik denk dat jongeren met een wat meer een open-minded mindset daar een belangrijke rol in kunnen spelen. Ja. Misschien ook wel iets meer met een besef van urgentie. Ja, dat denk ik ook. Omdat het jullie wereld is. Ik kan me nog wel herinneren namelijk, met name toen ik jonger was. En dan vertelden ze me over zure regen en het smelten van de spoolkap. En dan dacht ik, ik word maximaal 100. Het zal mijn tijd wel duren, weet je wel. Ja. En ik kan me voorstellen dat als je nu jonger bent. Ik bedoel, ik ben naderde 40. Nou, gaat nog eens 60. Misschien redden we dat. Misschien niet. Ja. Maar... bijvoorbeeld, Wigert is net vader geworden. Dat zijn, gefeliciteerd. En jij ook. Jullie kunnen er misschien in jullie dagen nog wel eens ernstig mee te maken krijgen. Zeker weten. En morgen is niet meer gegeven in termen van de sustainability van deze planeet. Nee, dat is echt helemaal waar. En bijvoorbeeld, we hebben nu een Parijsakkoord. Daar is afgesproken, we moeten onder de 1,5-2 graden blijven. Ja. Momenteel mikken we op 3,5 met het huidige beleid wat er is. En dat is aan het eind van de eeuw. Dus dat zou ik zomaar nog wel eens mee kunnen maken. Die 1-2%, heeft dat te maken met die stijging van de zeewatertemperatuur? Nee, dus dit is echt de graden, dus de gemiddelde temperatuur op aarde. Okay. En die kan dus, we hopen die onder de 1,5-2 graden te houden. Mm-hmm. Maar dat lijkt er dus nu nog niet op te lukken. Nee. Is dat een, wat is de, ja, ik weet dat klimaatwetenschap moeilijk is. Ja. Dat zijn hele complexe modellen. Ja. Wat is de consequentie als het niet lukt?
Dus die zeespiegelstijging die jij al noemt, dat is een heel groot probleem. Je ziet gewoon hele grote weersverschuivingen. Dus je kan veel meer droogte krijgen in bepaalde gebieden waar bijvoorbeeld nu, waar dat zie je nu ook al gebeuren, maar dat kan alleen maar heftiger worden. Er zijn nu al eilanden, gewoon echt landen die een plan aan het schrijven zijn van we moeten gaan verhuizen. Dus we moeten een land ergens gaan opkopen van een ander land. Ja. Zoals de Malediven, noem maar op. Dus die landen zijn er gewoon straks niet meer. Ja. Dus de gevolgen zijn direct stijging van de zeespiegel en verschillende weersomstandigheden. En indirect migratiestromen, noem maar op, conflict. Ja, ja. Dat is altijd... Ik ben er wel eens van beschuldigd dat ik apocalyptische neigingen heb. Uh-huh. Ik heb te veel films gezien of zo. Ik heb altijd het gevoel gehad dat er ergens in de nabije toekomst dat het helemaal niet ondenkelijk zou zijn dat wij met onze cozy maatschappij nog eens een keer een paar kilometer naar rechts zouden moeten richting Duitsland, omdat de zeespiegel deze kant op komt en dat wij dan veel minder comfortabele misschien tentenkampen of dat soort dingen. Ja. Misschien niet ik, maar misschien wel in de komende generaties, dat nog niet eens zo heel onmogelijk zou zijn. Ja. Ja, en wat dan wat lastiger aan dit probleem is dat wij waarschijnlijk wel veilig zijn, omdat wij een heel rijk land zijn. Zo. En dat zie ik internationaal dus. Bangladesh bijvoorbeeld, die heeft nu al elk jaar last van overstromingen. Ja. En die zijn nu al aan het migreren. Dat snap ik. Maar wij heten Nederland. Ja, ja. Weet je waarom dat is? Ja, maar we zijn ook wel heel goed in dijken bouwen. En we doen dat overal op de wereld. Dus het zou kunnen, als je inderdaad echt die gedachtes hebt, dat ook Nederland een keer moet verhuizen. Maar het zal eerder ergens anders fout gaan. En ook sneller. Ja. Wij zijn in staat om onze infrastructuur wel aan te passen, verwacht je. Ja, 3,5 graden, dan wordt het misschien ook voor ons wel lastig. Maar voor een tijdje wel. Ja. Ja. Einde van de eeuw, dus 80 jaar. Ja. Ja. Het gaat snel, 80 jaar. Nou, sowieso. Als ik even kijk naar hoe de afgelopen 40 jaar is gegaan. Hoe heb jij dat ervaren met je huidige 24 jaar? Dat gaat hard, toch? Gaat heel hard. Ja, dat is volgens mij universeel. De tijd vliegt. Ja. Ik weet nog dat ik op de basisschool zat. En dat ze ons toen uitlegden. Ik denk dat het groep 3, 4 was. Dat de ozonlaag was toen echt een veel probleem. Dat is volgens mij vandaag de dag minder aanwezig. Zeker. Omdat, of tenminste, vandaag de dag een minder groot probleem. Omdat we toen al heel veel van die koelkastuitstotingen en dat soort dingen. Ja, hoe heet dat spoken weer? Ja. 7K's of zo? 7K's, ja. Zat ook een haarlak. Ik weet nog wel dat ze toen... toen weet ik nog dat ze oplossingen aan het bedenken waren om dan misschien een soort bal in dat gat te schieten, zodat dat... Mm. Allemaal van dat soort theorieën waren. Maar volgens mij hebben we dat uiteindelijk wel heel erg... dat hebben we relatief snel de kop in weten te drukken. Ja, gewoon opgelost. Ja. Mm. En dat is ook een internationaal akkoord geweest. Dat is er dus nu ook voor klimaat. Alleen het is zo'n enorme uitdaging, deze kwestie. Ja. Dat het wat minder makkelijk op te lossen is. Ja, ja. Maar goed. Ja. Waar kom jij, als jij nu dagelijks bezig bent met... hoe ziet een dagelijkse dag voor jou er überhaupt uit? Laten we daar eens mee beginnen. Ja, voordat ik de diepere vragen stel. Die is er niet, maar het verschilt echt elke dag en elke week. Ik ben eigenlijk dus... Internationaal ben ik vertegenwoordig ik de Nederlandse jongeren. Mm-hmm. En nationaal vertegenwoordig ik klimaat- en duurzaamheidsthema's. Dus ik ben vooral in Nederland veel bezig. Veel met jongeren in gesprek. We gaan volgende week weer op een tandem van Nijmegen naar Den Haag fietsen in een week. En langs scholen, jongerencentra, noem maar op. Van jongeren te weten wat zij belangrijk vinden. Wat zij ook bereid zijn om misschien over te hebben voor keuzes die op duurzaamheid gericht zijn. En dat bieden we vrijdag aan de minister-president. Ze mogen even kort met hem daarover praten. Maar dus ik ben vooral in Nederland veel bezig. En dan af en toe ga ik mee met een Nederlandse delegatie naar een VN-top. En daar heb ik dus een hele andere rol. En wat ik dus merk is dat ik soms inhoudelijk mee kan doen, maar eigenlijk vooral nog aan het vechten ben om überhaupt een plekje te krijgen daar. Mm. Ja. Waarom is dat? Waarom is dat zo moeizaam? Er zijn... Heel veel oude mensen, dat klinkt ook zo negatief, je moet er altijd mee oppassen, want dan krijg ik ook in praatjes weer te horen van, je laat me wel heel oud voelen. En dat is ook niet mijn boodschap. Mijn boodschap is meer dat om die transities in te gaan, hebben we echt een team nodig. Een team van, ik denk echt, de beste talenten samen. En ik geloof dat team moet bestaan uit ervaren seniors en jonge mensen. Mm-hmm. Mm-hmm. En dat mist nu nog bij de VN, want het zijn eigenlijk voornamelijk oude experts en seniors, die dus heel belangrijk zijn. Maar zeker in tijden van verandering zou het heel fijn zijn als de jongeren wat meer te zeggen krijgen. Ja, ik denk dat namelijk de neiging die je ook zult hebben,
Zodra je, tenminste ik herken dat aan mezelf, naarmate je ouder wordt en je expertise neemt toe, dus ook jouw perceptie van potentiële risico's of dingen die je niet overziet neemt toe. En daardoor neemt je doortastendheid en voortvarendheid soms af. Ja. En daar kan soms een stukje jeugdig enthousiasme je eigenlijk gewoon er langs heen trekken. En dan komt je zo, oh, dat was veel minder ernstig als ik had gedacht. Blij dat we het gedaan hebben. Dus ik snap wat je zegt als het gaat om die onderlinge chemie. Ja. En eigenlijk snapt ook eigenlijk iedereen het als ik het zeg, maar het gebeurt alleen nog niet echt. Dus het is... Dat is de tweede stap. Ja, en ook, is dat gewoon omdat je voor je gevoel nog niet als volwaardig wordt aangezien? Nou ja, dus in Nederland loopt de overheid daar denk ik best wel voorop. Dus we worden echt wel goed betrokken. Internationaal ben ik denk ik meestal met z'n tienen. En dat zijn dan meestal ook progressieve Europese landen. Die nemen jongeren mee en de rest allemaal niet. Dus de eerste keer dat ik ook naar zo'n top ging, weet ik nog heel goed dat ik in mijn volle enthousiasme dacht, nou, ik heb gewoon een delegatiepas. Dus ik kan een soort van doen alsof ik gewoon in een Nederlandse delegatie zit als ambtenaar. Dus ik liep toen naar de Indiaanse delegatie toe om een afspraak te maken voor een gesprek. Om te zorgen dat zij een jongerenvertegenwoordiger zouden krijgen. En dat werd binnen 5 minuten in dat gesprek werd dat afgekapt. Van dit is toch helemaal geen plek voor jongeren. Dit is niet iets waar jullie op dit moment mee moeten bemoeien. Het gaat over onze toekomst. Hè? Dus moreel gezien is dat raar, maar... Ja, dat is... Voelt dat ook echt zo voor je nu? Dat er mensen zeg maar het lot van jouw wereld in handen hebben waar je zelf geen inspraak op hebt? Je hebt het gevoel dat ze niet de juiste keuzes aan het maken zijn? Ja, weet je wel. En het is lastig om daar echt bijvoorbeeld ook die diplomaten de schuld van te geven. Want er zijn er ook heel veel met goede dingen bezig. Maar ik kan er in ieder geval nu nog te weinig invloed op hebben. En ik ben ook maar één iemand. En het zou fijn zijn als... Mijn boodschap is ook vooral, kijk in je eigen organisatie. En neem eens een jongere mee naar je bestuursoverleg of wat dan ook. Een jongere werknemer. Ja. Dat is sowieso wel een interessant... perspectiefwijziging met zich meebrengen, denk ik. Die zal een boel dingen... Dat is wel goed, sowieso. Die zal een boel dingen raar vinden. Ja. Stom vinden. Het is goed als mensen binnenkomen en vragen... waarom doen we dit zo? Hoezo niet? Even van buiten af en dan even... Interessant. Maar daar liep je dus toch wel tegen de nodige weerstand aan in dat... En eigenlijk nog steeds wel. Maar het is wel vooral... In Nederland kan het nog wel. Alleen je moet er gewoon hard voor vechten en blijven proberen. En dan lukt het je wel. Maar op internationaal niveau is dat echt wel een ander verhaal. Denk je dat het veilig is om te stellen dat je als jeugdige in Nederland... laat ik het zo zeggen. Is dat ook kenmerkend voor de verschillen in de plek van de jeugd in de maatschappij? Hier in Nederland beschouwen mensen van jouw leeftijd toch ook wel als bijdragend. Dit iets zinnigs te zeggen, weet je wel. Die mag meepraten. Enorm. Is dat op andere plekken in de wereld anders? Ja, dus dat is echt de polderen van Nederland. En sinds kort is ook dat jongeren daar ook wel echt een added value in zijn. Dat is dat kenmerkt Nederland enorm. Zeker. Wat is het argument van die andere landen om bijvoorbeeld daar... Bijvoorbeeld in Bangladesh, waarom zijn die daar minder voortvarend in? Nou, ik denk dat dat gewoon heel veel te maken heeft met de belangen die zij al hebben. De positie die zij al hebben en het gevaar, want wij komen als een gevaar over... van jonge mensen die het anders willen doen. En dat is denk ik eng voor veel mensen. Waarom is dat gevaarlijk, denk jij? Ik denk dat het gevaarlijk kan zijn voor de positie van iemand. De positie waar die in zit. Want er komt iemand die misschien wel concurrerend kan zijn met, met die persoon. En misschien vooral dat ook wel eigenlijk. Dus misschien is het een soort van gevaar als een concurrentie wordt het gezien. Dingen gaan zoals ze gaan. En zeker in de diplomatie, hè, dan is het allemaal best wel eng. Want het is één foutje en Donald Trump kan heel boos worden, zeg maar. Ik snap ook wel in dat opzicht dat je moet voorzichtig zijn, ook met een jongere stem. Wat ik daarin hoor en wat me echt zorgen baart, is dat het zijn ego's, man. Dus die besluitvorming wordt gedaan door ego's die zo groot zijn... dat als je één foutje maakt in een gesprek alleen al... dat het helemaal mis kan lopen. En zo nou meet die diplomatie. Dus dat zijn allemaal mensen met lange tenen, een flinke chip on their shoulder. En die mensen bepalen het beleid en de toekomst voor onze planeet. Dat is fucking scary. En dat is echt, dat is bij de VN, het moet zo voorzichtig. En dat is inderdaad wel echt het ding. En ik weet nog een tijdje geleden wilden wij als jongeren... je hebt daar dus ook heel veel evenementen. En dat is echt het meest verschrikkelijke wat er is. Omdat het is gewoon een tafel met 5 experts. En het zijn vaak ministers of zo. En die krijgen allemaal 10 minuten. En die zeggen wat in de zaal. En that's it. Nul interactie. Je mag ineens vragen stellen, want die moet dan eerst voorbereid zijn door de minister. Man. En wij hadden toen een aanvraag gedaan voor een design thinking session. Want wij dachten, nou, dan gaan we de human-centered approach en dan gaan we gewoon met die... Nou, dat werd ik meteen afgeketst. Dat kennen ze niet. Dat is hartstikke eng. Ja, dat is nieuw. Grappig. Hoe kom je aan dat soort tools trouwens? Zoals user-centered approach, dat klinkt bijna een beetje als IT-achtige achtergrond. Ja, helemaal niet. Dus ik ben bioloog. Dus dit is gewoon vooral wat ik hoor onder jongeren. En ik denk ook wel, wat ik
ik wel heel erg gemerkt heb, is dat klimaatverandering is zo abstract. En al die dingen eigenlijk, duurzaamheid, noem maar op. Mm-hmm. Dus je moet het heel erg vanuit het individu bekijken. Dus je moet eerst heel erg gaan vragen van, wat vind jij belangrijk? Wat zijn jouw waardes? En vanuit daar gaan kijken of je dat kan koppelen aan duurzaam handelen. Of, mm-hmm. of oké, wat voor impact zou dat op jouw leven kunnen hebben als je het over klimaatverandering... Maar je moet echt beginnen bij de persoon. Mm. Want anders dan haakt iedereen af. En je hebt nu een aantal van dat soort exercities doorlopen. Mm-hmm. Dus je hebt wel een redelijk idee bij wat daar speelt. Ja. Als je daar nou eens een top 3 van zou moeten distilleren, waar loop je dan het meest tegenaan? Waar loop ik het meest tegenaan? Nou, wat zijn de antwoorden die je krijgt? Zo, wat is belangrijk voor jou? En dat specifieke antwoord dat ze geven, hoe koppel jij dat dan aan duurzaam handelen? Wat is belangrijk voor jou als jongere is dat denk ik hetzelfde als voor iedereen. Het is gewoon belangrijk dat je goed in je vel zit, dat je een goede vriendengroep hebt, noem maar op. Mm-hmm. Dat je kan shoppen. Dat je kan reizen. Reizen is denk ik ook een van de lastigste dilemma's voor jongeren die heel veel bezig zijn met duurzaamheid. Dus daar begin je en dan ga je vragen, oké, je weet, je vindt duurzaamheid belangrijk en je vindt reizen belangrijk. Is het iets dat je een keer met de trein op vakantie gaat en noem maar op. En dan kan je mensen wel raken. Mm-hmm. Dat zijn allemaal individuele handelingen. Maar wat je ook wel ziet, en dat vind ik wel heel mooi, is dat je door deze manier ook wel mensen aan kan zetten tot actie. Dus dat zij denken, oké, ik ga nu op mijn school met mijn directeur in gesprek over zonnepanelen op het dak zetten. Of ik ga een dag organiseren, want ik heb heel veel met mode, over duurzame mode. En hoe kunnen we dat doen? Ja. Ik merk vooral dat door te beginnen bij de waarden, zoals een meisje heel veel waarde hecht aan mode, en je vertelt vervolgens over de kledingindustrie en ook de kleding die zij aan heeft, dan kan je mensen wel triggeren om misschien wat anders te doen. Ja. Ja. Mm. Dat klinkt als een lange weg die je dan nog moet gaan als je op individueel niveau bij iedereen zo zeg maar in de kop moet gaan vroeten om het voor elkaar te krijgen. Ja, dat is ook niet genoeg. Nee. Dus, als we allemaal, dat zijn allemaal, dat is niet genoeg om allemaal individueel anders te gaan doen. Er moeten ook gewoon juist op dat hoge niveau echt dingen gaan veranderen. En denk je dan dat, kijk, wat mij echt mijn gedrag zou doen veranderen, ik denk dan dat, wat zou het makkelijkste instrument zijn? We hadden het hier toevallig, hadden we het nog over hoe je mensen makkelijke doelen kunt laten halen. Uh-huh. Een van de oefeningen die we mensen soms laten doen is, schrijf maar eens op wat het ergste scenario is wat er kan gebeuren als je niks doet. Yeah. Dat, een stukje angst, weet je wel. En vuurtje achter je steken kan je bijzonder motiveren om een bepaald bruggetje over te rennen waar je al een tijdje voor staat te hikken. Ja. Ja. En wat me opvalt dat in die approach is dat zo heel erg gericht is op van persoonlijk handelen, hoe zit het met je waarde? Maar mensen vinden het eng om te roepen. Maar ik denk heel eerlijk, als je niks doet, dan gaan we met z'n allen gewoon echt naar de kloten. Ja. Ja, en sommige mensen die durven dat wel heel strak te roepen. Maar Jan Rotmans merkt er ook. Ja, als hij als een autoriteit dat zou gaan. Ja, dat is paniekzaaierij. Dat vindt niemand prettig. Dat destabiliseert de maatschappij misschien ook wel. Ja. Maar soms denk ik wel eens, wanneer gaan dikke mensen naar de sportschool? Na de eerste hartaanval. Ja, ja. Maar het grote verschil daartussen is wel, want dat is hetzelfde met roken. Je kan mensen best wel negatief framen over roken. Dus omdat het heel erg op hun persoon impact heeft. Maar klimaatverandering, duurzaamheid, armoede aan de andere kant van de wereld is zo ver van jou af. En heeft ook geen negatieve impact op jou direct. Dus klimaatverandering begint misschien voor mij nu een beetje vervelend te worden, maar voor de meeste mensen niet. Mm-hmm. En dat maakt het dus heel moeilijk om het negatief en met angst te framen. Omdat mensen dan eigenlijk gewoon dichtklappen en denken, dit is te groot, te abstract, laat maar. Ja, hier kan ik niks aan doen. Nee. Acidification van de oceaan, zeg maar. Dat straks alle vissen doodgaan in de Noordzee. Ja. Dat is zo groot. Ja. Als dat gebeurt, laat dan ook maar. Weet je, dat idee. Precies dat. Ja. Ja. Ja, dat kan ik me ook wel voorstellen. Ja. Ja. Ja, ik las dat laatst, dat wij een zure zee beginnen te krijgen. Van opgewarmde zee. Laten we het er niet over hebben. Want dan krijg je het over de methaan die nog ergens voor Noorwegen in de grond ligt. En dat komt dan ook naar boven gebobbeld. We're all gonna die, man. Japan met die kernreactor die nu weer alles aan het opslaan is op, volgens mij, Fukushima. Fukushima, die in watertanks of in de vorm van een vlot of zo. Weet ik veel, allemaal wazige dingen. En dan schijnbaar ook weer van die conspiracy sites waar dan tienduizenden liters zijn gelekt. Wat dan richting San Diego... Dat de oceaan overlekt. Wil je graag Godzilla? Want dit is wie Godzilla krijgt. Ja, en dat er al zoveel plastic in die zee ligt. Dat we gewoon in al ons eten zit gewoon al plastic. Ja. Het zit zelfs in de lucht nu in sommige steden. In plastic Parijs zitten microplastics. Ja, dus kan je gewoon inademen. Ja. Dat is echt bizar. Ja. Hoe werkt dat dan?
Ja, dus die worden zo klein, want dat is het probleem met plastic, is dat het gewoon steeds in kleinere deeltjes opbreekt. En op een gegeven moment wordt dat dan dus zo licht dat het in de lucht gewoon kan zitten. Ja. En dat zie je dus nu in grote steden. En dan kan je dat gewoon inademen. Ik weet niet precies wat voor effecten dat zal hebben. Langtermijn zal het vast niet gunstig zijn. Nee. Maar we hebben wel een paar goede stappen gemaakt, toch? Vorige week las ik een of ander akkoord over 2024. Dan mogen we plastic vrij zijn. Statiegeld op alle flessen. Ja. Ja, dus ja, nee, dat is een natte doekje. Ja. Ook zoiets. Ik heb bijvoorbeeld nu een kind. Ik loop die natte doekjes, fantastisch, heerlijk. Maar het is fucking slecht. Super slecht voor het milieu. Ja, schijnt ja. Dat werkt gewoon niet af. Ja, aan de andere kant, bijvoorbeeld, we hebben natuurlijk ook dat plastic eiland in de midden oceaan. Laatst was onze landgenoot. Was bij, was bij Joe Rogan en de laatste status heeft meegekregen. Aan de andere kant denk ik dan ook altijd weer. Ja, maar wat we ook verzinnen, is zelfs airborne plastic particles. Engineering kan het in principe oplossen. Je kunt lichtfilters verzinnen. Ja. Je kan allerlei andere dingen verzinnen om dat weer op te gaan lossen. Ja. Maar het feit dat het zover is gekomen. Ja. Dat is ook echt zo'n ding trouwens. Hè, in dezelfde categorie. Glitter. Dat schijnt een van de meest vervuilende dingen te zijn. Dat die je maar... Ja, dat gaat ook overal in zitten en zo. Dat is echt verschrikkelijk. Ja, daar las ik een keer een heel grappig over een blog over van die rainbow gatherings. Met allemaal van die hippies die dan vaak met glitters gebruiken. Glitter gewoon fucking vervuilend is. Ten opzichte van het feit dat je daar dan een permacultuurproject hebt. Maar die glitter maakt niet heel veel goed. Oh, mooi. Hey, Martijn, ik wou nog even terug naar de boodschap die jij hebt uitgedragen bij de VN. Ik was impressed by your talk. Ik vond het heel mooi. Thanks. Een van de dingen waar ik helemaal op aanging was je betoog voor ownership. Ja. Maar je had ook drie andere pijlers waar je heel erg op inzoomde. En één daarvan was, en daar sta ik achter, opleiding, maar dan niet in de traditionele zin. Je had best wel een sterke opmerking over de manier waarop we nu mensen opleiden voor de toekomst. Ja. Kun je daar eens iets van over je visie van delen? Ja, zeker. Nou ja, je ziet eigenlijk als ik met jongeren in gesprek ga, dat is dus ook weer iets heel erg dicht bij de belevingswereld. Dat gaat heel snel over onderwijs, want daar zitten ze ook middenin. Ja. En je ziet gewoon nu dat wij opgeleid worden voor banen die straks niet meer bestaan. Ik geloof dat het nu de banen die er nu zijn, daar bestaat 70% niet meer van in de komende 20 jaar. En je ziet bijvoorbeeld ook dat we dus heel erg achter de feiten aanlopen. Als je het weer over die energietransitie hebt, is er nu een tekort aan installateurs voor zonnepanelen, noem maar op, nu al. En we zijn er eigenlijk nog ineens begonnen met die transitie. Ja. Dus we worden gewoon niet opgeleid voor de toekomst. En we worden natuurlijk ook heel erg in hokjes opgeleid. Je hebt een vak economie en je hebt een vak biologie en er zit helemaal geen verband tussen. Ja, precies, dat is grappig, want jij noemt jezelf een bioloog. Ik zou mezelf een econoom noemen. Ja. Ik doe eigenlijk niet zo heel veel ermee, maar ik ben daar ooit een keer gestart in mijn opleiding en daarom ben ik dat. Ja, precies. Ja, maar eigenlijk ben ik het helemaal niet geworden. Ja. Grappig is. Ja, en weet je, het maakt ook gewoon heel weinig sens nu, omdat alles zo met elkaar in verband staat. Dus stel je zou leren over, we hebben hier een mobiele telefoon en dat zou niet het vak zijn, maar we gaan het nu een blok over de mobiele telefoon hebben en dan gaan we het hebben over de grondstoffen die erin zitten, aardrijkskunde. We gaan het hebben over, oké, hoe maak je een business case of wat dan ook, economie. We gaan het hebben over de technologie eromheen. Alles kan je daarmee behandelen. Handelen, maar dan wel dat je meteen die verbanden ziet in plaats van die hokjes. Ja, dat is interessant. Ja. En hoe borg je dat? Dus dat is een aanpassing in het onderwijs. Dus je gaat zeg maar minder in hokjes werken, meer thema specifiek of zo, een soort van openkoepelend, of een soort van draad over al die disciplines heen. Ja. Wat nog meer, want ik begreep dat het stukje ondernemerschap had je ook hoog zitten daarin. Ja, dat heb ik inderdaad daar wel genoemd. Ook dat zit gewoon helemaal niet. En het gaat vooral over middelbaar schoolonderwijs. Ook dat zit er eigenlijk gewoon nauwelijks in. En ook nu weer, we moeten zoveel nieuwe innovaties gaan krijgen. Dus het is gewoon heel belangrijk om jongeren op die leeftijd al aan te zetten om daarover na te denken. En in ieder geval die mindset te hebben van hoe kunnen we problemen oplossen. Dus misschien is de mobiele telefoon geen eens het goede voorbeeld. Maar moet je komen met een probleemstelling. En vanuit daar gaan denken, oké, hoe kunnen we dat oplossen met verschillende disciplines? Maar hoor ik je daar dan ook zeggen dat hetgeen wat ons in de problemen heeft gebracht, consumerism, marktwerking, zou potentieel ook nog eens de oplossing kunnen zijn voor het probleem? Ja, dat is een goede vraag. Nou, dat is wat ik daar een beetje doe. Van als we de nieuwe generatie leren ondernemen en dus hun eigen misschien wel financiële succes te koppelen aan de oplossing waar de vraag naar is, want dat is wat marktwerking is. Heel sterk incentive is gebleken. Om belonen met juist inderdaad gewoon staat. Een heel simpel voorbeeld. Staatsgeld, vorm van manier van belonen. Wat echt gigantische impact heeft. En er zijn ook gewoon heel veel ondernemingen die niet per se, die goed doen en wel passen in het financiële model. Dus het hoeft ook niet allemaal rampzalig te zijn qua, je hebt natuurlijk nu vooral de grotere corporates die moeten veranderen. En sommige ook wel aan het veranderen zijn, andere ook helemaal niet. Mm-hmm. Maar er zijn natuurlijk ook heel veel bedrijven die wel echt als eerste missie of visie hebben van we willen waarde creëren, we willen zorgen dat we iets goeds doen en daarnaast daarmee verdienen. En dat is denk ik ook niet erg. Nou. Nee.
Ander dingetje wat ik had opgeschreven als het ging om opleiding, en dat viel me even op, is dat je zoomde ook even in op het opleiden van vrouwen. En dan verwacht ik even niet binnen Nederland, maar dat daar een soort untapped resource ligt wereldwijd. Enorm. Waar we onvoldoende gebruik van maken. Ja, enorm. Ja, dat is eigenlijk op alle niveaus te zien. In Nederland doen we het trouwens ook heel slecht, hoor. Als je kijkt in vrouwen in hoge posities, dan scoren we daar echt heel slecht in vergeleken met de rest van Europa bijvoorbeeld. Maar vrouwen krijgen gewoon veel minder kansen in heel veel landen op überhaupt onderwijs. Hebben niet dezelfde rechten, noem maar op. En daar ligt zo'n enorme kans. Dat is 50% van de wereldbevolking die nu gewoon als een minderheid gezien wordt. En dat is zo zonde. Ja. Ja, want daar kan potentieel ook iemand tussen zitten die net even het Eureka-momentje krijgt. Dat je even een plastic probleem beter tackelen met die servers. Ja, zeker. Ja. Ja, ik merk dat je daar dan toch als iemand die in Nederland is opgegroeid, heb je wel een bias. Dus, toen ik dat hoorde, dacht ik, oh ja, dat is natuurlijk waar ook. Mm. Dan sta je de helft van de tijd gewoon helemaal niet bij stil. Ja. Hoe ben jij als individu tot dat soort inzicht gekomen? Is dat iets wat je had gehoord of heb je dat met eigen ogen aanschouwen? Dat je zoiets van, hey, wat gebeurt? Dus als individu, ik ben dus begonnen uit de biologie en daarom ben ik dit ook echt gaan doen. Maar je ziet het overal. Een grappig testje wat wij altijd in de klas doen, of soms in de klas doen, is dat wij de leerlingen vragen, teken een professor. En dan laten we ze tekenen en dan halen we die papieren in. En dan is 90% is een mannelijke professor die ze tekenen. Ja. Dus daar, ook in Nederland zit daar die bias, of directeur, of wat je ook doet. Er komt meteen een soort plaatje van een man voor je. Ja, en ik zit te denken, als je tekent een zuster, kapper. Ja, precies. Ja, ik dan weet je wat je krijgt. Ja. Zo zie je ook wel dat er ook nog bij ons gewoon een bias zit van hoogpositie. Dat is een man, op een of andere manier. En voor de rest ben ik er vooral achter gekomen door inderdaad, als je naar de Verenigde Naties gaat, je krijgt het plaatje mee van de biologie en de milieu. Maar het is zo, alles heeft met elkaar te maken. En vrouwen opleiden is daar ook heel belangrijk voor. Ook om klimaatverandering dus op te lossen bijvoorbeeld. Ja, ja dat geloof ik wel. Een van de dingen die je daar ook bij aangaf, dat was geloof ik de tweede, was daadwerkelijk climate action. Ja. Hebben we nu het ook al een beetje over gehad. En wat ik daar kick aan vond, is dat jullie zoiets hadden van, oude garde, duurt lang. Ja. Hier hebben we een lijstje met dingen, ga eens aan, go fix. Ja, precies. Wat stond er op dat lijstje? Ja, dat lijstje, ik refereerde toen naar Jan Terlouw, heeft vorig jaar bij de Wereld Daardoor een manifest gepresenteerd. Het is eigenlijk jammer dat hij het deed, want hij sprak namens alle politieke jongerenorganisaties in Nederland. Mm-hmm. En dat waren ze echt allemaal. Dus het is van de Partij voor de Dieren, jongerenorganisatie, tot de JOVD, de VVD. Toen was Forum voor Democratie had nog geen jongere organisatie. Dus misschien is het nu anders. Dat is niet dat verhaaltje met het touwtje in de brievenbus. Dat is wel dat verhaal. Maar daarna heeft hij inderdaad dus met alle politieke jongere organisaties een soort van manifest gepresenteerd. Waarbij alle jongeren, dus van links tot rechts, zeiden, oké, we moeten, het is nu klaar. We gaan nu gewoon volle bak klimaatactie aanpakken. En dat was dus veel ambitieuzer dan wat er nu in het regeerakkoord staat. Of wat dan ook. Dus dat liet eigenlijk wel zien dat, oké, zelfde politieke visie, maar toch komen we met een veel ambitieuzer plan. Ja. En dat was wel interessant. Ja. Ja, waar ik even met name benieuwd naar waren, wat waren jullie grootste impactpunten daarin, zeg maar? Dus waar zaten de verschillen? Wat zijn we nu aan het doen en wat zeiden jullie, met dit moeten we doen? Ja, het is deels gewoon hetzelfde, alleen ambitieuzer. Dus het moet gewoon sneller. Dus we moeten sneller helemaal naar duurzame energie. We moeten niet nu, wat je nu bijvoorbeeld ziet, is dat het heel erg gaat over carbon capture storage. Wat eigenlijk betekent, Shell wil dat vooral. Want die moet ook wat te doen hebben als hij straks geen olie meer mag pompen. Wij gaan CO2 uit de lucht halen. Dus we gaan eerst een soort van een overshoot hebben. Dus we weten al, we gaan er overheen. Maar dan verzinnen wij een techniek om dat weer onder de grond te pompen. Ja. Die techniek is er nog niet echt. Er is ook nog geen business case of wat dan ook. Oh, ik dacht dat er dit soort... jammer, je haalt hier iets onderuit. we hadden het net over auto's. Ja. Ik wil eigenlijk een nieuwe wagen kopen. Maar ik ben ook enigszins op de hoogte van klimaatsverandering. Mm. Type auto wat ik wil, kan het dak vanaf. En dat vreet veel benzine. En toen dacht ik, daar kan je eigenlijk niet meer echt verkopen aan jezelf. Nee. En toen hoorde ik dus van zo'n dienst. Ja. En toen dacht ik, maar wat ik kan doen is ik kan uitrekenen hoeveel carbon mijn auto uitstoot in de komende jaar dat ik rijd. Ja, dan huur ik zo'n bedrijfje om dat in de grond te stoppen. En dan ben ik karmavrij aan het auto rijden, toch? Maar ik wil jou net zeggen dat dat nog...
Het is nog niet. Je kan ook als je vliegt, kan je ook op zo'n knopje klikken, weet je wel. En dan planten ze ergens bomen voor je. Ja. Dat is meestal geen realistisch plaatje. Dus bijvoorbeeld met vliegen is het zo dat ze je gewicht als persoon meten. Ja. Om die dus de lucht in te krijgen en weer naar beneden. Maar ze nemen het hele gewicht van het vliegtuig niet mee in die berekening. Maar iets versus niets doen. Natuurlijk. En het zet mensen aan om er toch weer over na te denken, noem maar op. Mm-hmm. Maar dus dat carbon capture storage, dat is wel weer echt een ander verhaal. Want dat is een techniek die er gewoon nu nog niet op een goede manier is. Dus dat is echt van, laten we hopen dat dat de oplossing is of kan worden. Ja. Ja. Dus toch maar voor de elektrische bak gaan. Dan denk ik. Ik ben toch de Tesla Roadster. Iets langer doorsparen, maar komt goed. Meer fietsen, langer fietsen. Ben je gewoon fulltime werknemer? In de zin van, je hebt gewoon een baan als? Nee, het is parttime. Dus ik ben net afgestudeerd, dus ik heb hiernaast nog gestudeerd. Het is 20 uur per week officieel, dus het is gewoon een vrijwilligersfunctie. Ik krijg er ook niet voor betaald. Dus ik ben nu 1 dag per week ergens anders aan het werken. En ik doe dit nog tot en met oktober. En dan ga ik een serieuze baan zoeken. Okay. Ja. Heb je iets op het oog wat je wil doen? Ik denk dat ik dus, ik zei het net al even, ik ambieer geen politieke carrière. Zeker niet na deze 2 jaar. Ik kom echt uit de... helemaal op afgeknapt. Ik kom echt uit de biologie. Ik ben echt ook met die passie voor natuur ben ik hier ingestapt. Dus ik ga in ieder geval wel weer een stapje terug doen. In die zin naar wat meer concreets. Want ik heb wel het VN, de VN is heel abstract. Dus je bent echt over woordjes aan het lobbyen. En daardoor is voor mij de voldoening soms moeilijk te vinden. Want je weet niet wat er met dat woordje gebeurt of met die speech. Weet je, er zitten wel allemaal mensen te luisteren, maar wat voor impact heb je er nou echt mee? Ja. Hoe bedoel je? Je bent al aan het onderhandelen over woordjes. Illustreer het eens met een voorbeeld. Nou, bijvoorbeeld Parijsakkoord. Dat was net voor mijn tijd, maar mijn voorgangers hebben daar een zin in gekregen in dat akkoord. En dat ging over jongeren, het ging over onderwijs. En die zin, om die erin te krijgen, dan ga je dus langs alle verschillende landen. En meestal zitten ze gegroepeerd, dus dan ga je naar de Europese Unie en de African Group en de China en noem maar op. Even voor mij goed, hoe werkt het? Er zit een clubje mensen in de kantine. Oh, ja. Dat is de African Group. Ja. En jij gaat daarheen met je bordje. Mag ik even bij jullie komen zitten? Ja. Ik heb een zin en die moet erin. Ja, nou, vinden jullie dat goed? Oké, dus iets meer schetsen. Nee, dus er komen 30.000 mensen op zo'n top af, meestal. Dus het is een soort van Olympische Spelen-achtig gevoel. Oké. Okay, dus enorm. Er zijn allemaal protesten en er zijn honderden met zalen waar mensen onderhandelen. Uiteindelijk om alles samen te brengen tot 1 document. Er zit dus ook een hele ruimte waar alle landen kantoortjes hebben. En bij die kantoortjes ga je gewoon aankloppen. Dus het is gewoon letterlijk lobbyen. Dus je hebt een tekst en je weet dat er in de onderhandelingen dat wel zou kunnen lukken. En dan ga je langs die kantoortjes en dan klop je bij de EU aan. Dan zeg je, mogen we even praten, want wij willen dit voorstellen. Kunnen jullie hiermee... Leven. Als zij ja zeggen, dan gaan we naar de volgende groep. Maar dus stel ze zeggen ja, wordt het dan ergens op een lijstje gezet van gepinkt? Zij zijn het hiermee eens? Dus is er een lijst van tekstwijzigingen? Want hoe coördineer je dit? Ja, ik stel me voor dat je daar aan het eind als de gast zit met Word document. Ja, 50 van die mensen om je heen. Ja, dit moet erin en dit moet erin. Ja, dat is inderdaad ook heel lastig. Maar dus dat is allemaal achter de schermen. En zo gebeurt natuurlijk ook de lobby de andere kant op. Dan ga je de zalen in, de echte onderhandelingszalen. En daar moet dan iemand het opbrengen. Dus dan kan je bijvoorbeeld zeggen, Nederland, wij willen graag dit zinnetje erin. En dan moet iedereen daarmee accepteren. En die lobby de andere kant op, want dat vind ik wel interessant. Loopt daar ook een soort van evil league rond van zeg maar de Shells en de BP's? En die zijn allemaal, nee jongen, climate change, onzin. Ja, ja. IJsberen, wie heeft ze nodig? Ja. Weet je wel? Zijn die lui er ook? Ja, vind ik moeilijk te zeggen. Ik denk het wel. Als ik ook kijk bijvoorbeeld op de Nederlandse delegatielijst, dan staat er soms wel eens iemand op van bijvoorbeeld VNO-NCW, waar ook Shell onder valt. Ik zie ze nooit, maar ze staan wel op die lijst. Maar je ziet daar heel veel protest tegen. Dus ik denk het wel. En dat is dan vooral vanuit de goede doelen. Mm. Zij komen eigenlijk altijd met het voorbeeld van de WHO. Dat is de Wereldgezondheidsorganisatie. En daar hebben ze op een gegeven moment gezegd, tabaksindustrie, jullie mogen niet meer komen. Jullie zoeken het maar uit, want die waren er wel altijd. Ja. En die zijn gewoon compleet eruit geknikkerd. Want het argument was, jullie zorgen alleen maar voor vertraging. En eigenlijk willen de goede doelen hetzelfde voor de fossiele bedrijven. Omdat die ook zeggen, jullie vertragen de boel alleen maar. Ja. Gooi ze eruit en dan gaat het veel sneller. Ja, want jullie hebben zo'n groot commercieel belang hierbij dat jullie alles in het werk zullen stellen, juridisch en op andere manieren. Ja. En je ziet ook bijvoorbeeld bij Shell dat ze vanaf 1964 al wisten van klimaatverandering en jarenlang dat bewust hebben zitten tegenwerken. Wat vind je ervan, Wigert? Vind je dat strafbaar is? Als jij een CEO bent en jij weet dit en jij zegt, nee, we're gonna sit on these facts, we gaan het gewoon niet delen met de wereld. Mm. En jammer dan dat er in Bangladesh straks mensen verdrinken dat interesseert mij niet. Ik denk dat die mensen toen, in 1964... Ah, is nog niet zo erg, weet je wel. Dat, niemand,
je wist wel dat het gebeurde, maar je wist ook eigenlijk niet wat het ging doen. Mm-hmm. Je kan niemand kennen, maar in de toekomst kijken. Mm. En ik denk wel dat, en dat hebben we hier vaker over gehad, dat als iemand ontzettend idealistisch ergens instapt en begint in een politieke carrière en dan gaat het op visie en ambitie in de wereld beter maken. En op een gegeven moment komt daar, hé, maar ik ook wel die baan. Ik wil ook meer verdienen. En dan komt het ellebogenwerk erbij. Mm-hmm. En voor je het weet zit je inderdaad ergens 20 jaar. Ja. Zeker vroeger, even in de jaren 60, als je bij Shell werkte of bij een KPN, dan was het gewoon, dan zat je gebakken, life. Weet je wel. Ja. Ik denk echter wel dat als je over 30 jaar bij Shell werkt, dat je bij een heel fantastisch bedrijf kan werken. Als iedereen de omslag maakt van jongens, dit kan niet meer. Het moet, moet op een natuurlijke manier en op een betere manier. Ja, dan denk ik dat als Shell gedwongen wordt om innovatief te zijn, wie zijn hun om niet innovatief te zijn? Ja. En dan kan je bij een fantastisch bedrijf werken. En dan kan het ook nog eens een keertje zo zijn dat iedereen denkt, nou, Shell, vroeger waren het, hetzelfde als Hugo Boss, maakte die de uniformen van de SS'ers. Ja. Dat weet ook niet, waar, hè? Weet je? Of Siemens maakt oorlogsapparatuur in plaats van wasmachines. Ja. Ja. Goede marketingactie, jongens. Die switch zou het zomaar kunnen hebben. Ja. Maar het is wel lastig en het is ook wel een interessante vraag, omdat er dus best wel veel rechtszaken nu lopen. Mm-hmm. En dat is echt van een Peruaanse boer die een heel groot oliebedrijf aanklaagt. De stad New York heeft Shell aangeklaagd door de zeespiegelstijging. Er lopen heel veel rechtszaken, ook in Nederland nu, die dit toch proberen. Ja. Shell wist het, deed niks, deed zelfs expres het tegenovergestelde, dus onrust zaaien. Ja, ja. Zijn zij verantwoordelijk of niet? En ik ben heel benieuwd wat eruit gaat komen. Ja, maar stel je nou toch eens voor, jongen. Het blijkt echt zo'n lawine te zijn van zeg maar dingen die in elkaar grijpen. Mm. De zeezuigelspiegeling, de temperatuurstijging, het methaan dat vrijkomt, de permafrost die er ineens aan gaat. Alles wat op Groenland zit, dat smelt. Hup, there we go. Ja. Gaan we dan niet vertellen dat er niet op zijn minst, zeg maar, het feit dat je daaraan hebt bijgedragen. Je kan toch niet anders dan op een gegeven moment iemand aanwijzen en zeggen, maar jij hebt dit veroorzaakt. Ja, maar dan heb je het over die directeur. Of misschien zelfs nu een Trump, waarvan we denken, die zit heel veel toneel te spelen. Maar op de achtergrond, jongen, worden alleen maar akkoorden getekend waar niemand naar kijkt. Lijkt echt één grote afleiding. Ja, zo meneer. En met Shell precies hetzelfde. Met duizenden aandeelhouders. Die aandeelhouders, die bepalen vaak wat de directeur gaat doen. Anders verliest de directeur zijn baan. Ja, maar laten we Trump eens als voorbeeld nemen. Want Trump zegt op een gegeven moment, oké, ik ga als Amerika gewoon uit het prijsakkoord. Nou zijn er dan gelukkig zijn staten die zeggen, oh, dat is leuk dat jij dat zegt, maar dan doen we het individueel wel, want wij zijn niet suicidaal. Ja. Is dat nu nog steeds een hot item? Wordt hij daar? Want dat is nu een soort van gebeurd. Dat was de tegenreactie volgens mij, toch? Ja, precies. Ja, die is heel sterk geweest. Ja, ze van, oh, nou leuk dat je dat zegt, maar we nemen jou van. Wel triest. Ja, maar zo'n meneer, stel je nou toch eens voor dat hij wel de zeggenschap zou hebben en ze zouden naar hem moeten luisteren en daarmee zet hij ons eigenlijk 10 jaar terug in de tijd. Ja. Ik denk dat zo'n persoon echt accountable moet worden gehouden voor de schade die hij daarmee berokkent. Ja. En je kan hele dagen niet meer zeggen dat je dat niet overziet. Maar is het de persoon? Het is toch het hele kabinet, zijn adviseurs, alles wat erachter zit. Ik bedoel, dat is die hele politieke poppenkast. Dan kun je altijd deflecten op iemand anders, weet je wel. En dan is er nooit één iemand accountable. Ja. Ja, dus de Nederlandse overheid heeft laatst een rechtszaak verloren, een tijdje geleden, van Urgenda. Dat is ook een milieuorganisatie in Nederland. Omdat die eiste dat de overheid meer zou doen qua klimaatambitie. Mm. En die hebben ze dus gewonnen. Omdat de overheid had Parijsakkoord getekend en eigenlijk leeft ze dat niet na. En ze zijn nu in hoger beroep gegaan, dus die zaak is nu volgens mij net weer begonnen. Maar je ziet dus dat er is wel wat ground om inderdaad zulke juridische overwinningen te behalen. Ja, ik ben alleen bang als je kijkt naar bijvoorbeeld iets als de bankencrisis. Ja. Zijn daar nou echt mensen voor achter tralies? Nee, volgens mij niet. Dat houdt elkaar allemaal een beetje de hand boven. Ja, en dat vind ik ook lastig wat jij zei over Shell van straks is misschien een heel mooi bedrijf. Ik denk dat dat ook wel klopt. Alleen, zij zetten nu gewoon nog op in van, oké, we kunnen nu zo lang mogelijk nog doorgaan met olie. Ja. Dan kopen we straks al die duurzame bedrijfjes op. Mm. Dat maken we die omslag en dan zijn we een prachtig bedrijf. Mm. Maar dat vertraagt dus wel weer die hele transitie. Dus het is wel een lastige om... En ze hebben echt ook middelen om mee te strooien. Hè? Want bijvoorbeeld, stel er is een leuk clubje dat een innovatie heeft dat potentieel iets zou kunnen doen. Waarom? En zij kopen dat op. Ja, ja, sta maar zo sterk in je schoenen dat jij zegt, oh, 500 miljoen, ja? Gaan we niet doen. Ja. Ik kan me voorstellen dat je dat dan doet. Ja, tuurlijk. Ja, ja. Iets waar ik nog aan moest denken, hè? Want het gaat nu over geld. En je had het over... Een derde punt waar jij in je speech over had was gelijkheid. Ja. Niet alleen van gemarginaliseerde groepen, denk ik, maar ook binnen de wereld. Ja. En wat ik me telkens zo kan voorstellen is dat... Ja, is leuk, joh, als je tegen Michel hebt over... Nou, misschien moet hij een stukje vlees minder eten. Mm. En moet misschien met een elektrische auto gaan rijden. Nou, daar kan ik wel meekomen en zo. Dat begrijp ik wel. Ja. Maar stel je woont in Bangladesh... En je hebt al helemaal niks. En dan komt er plots iemand uitleggen... Ja, jij moet nog minder consumeren of anders of bewuster gaan leven. Mm. Maar anders gaat het niet goed met de wereld.
En dan zit je dan met je plastic zak boven je hoofd, bij wijze van spreken, het water komt. Ja, lachen dan. Dan moet ik nog meer gaan inboeten. Dus die persoon die zal altijd gaan voor zijn economische groei in eerste instantie. Maar toch zijn er dat soort landen die wel, en ik geloof dat de Congo en zo, dat soort landen, die hebben plastic helemaal verboden nu of zo. Ja, Kenia ook. Ja, maar het punt dat ik probeer te maken is, hoe ga je die mensen die het al heel moeilijk hebben, ervan overtuigen dat het handig is om misschien op sommige stapjes nog wel een stukje terug te doen. Ja. Terwijl er ook een stukje verbetering van de kwaliteit van leven is die dan minder ecologisch en duurzaam is. Ja. Hoe verkoop je dat aan die mensen dat ze dat dan maar niet moeten doen? Ik denk dat je dat niet gaat lukken. Nee, maar dus ik ben het ook niet mee eens. Ik denk ook niet dat de boodschap moet zijn. In Nederland hebben wij een voetafdruk die is 20 keer misschien nog wel meer zo hoog als iemand in Bangladesh. Dus dat is niet vergelijkbaar. Dus ik denk dat mijn boodschap daar vooral was. Ik heb ook wat cijfers opgeschreven om je een idee te geven. De wereldproductie per jaar, dat is een heel vaag begrip, maar dat is $127 biljoen per jaar. Nou, wat is dat? Dat is natuurlijk heel lastig, maar dat is $17,000 per persoon per jaar. Is dat er wordt aan... gemaakt in de wereld. Ja, dat is natuurlijk makkelijk genoeg om klimaatverandering op te lossen, om armoede de wereld uit te helpen, iedereen aan healthcare en education te krijgen. Maar 8 mensen, de rijkste mensen op de wereld, hebben evenveel als de helft van de wereldbevolking. Dus die 127 gedeeld door de helft ligt in de handen van 8 mensen. Ja, That doesn't sound fair. En nee, precies. En dus er zijn allemaal berekeningen. Dat is ook wel het positieve verhaal van het kan wel. Er is 3,3 biljoen per jaar nodig om die klimaatverandering tegen te gaan. Armoede de wereld uit te helpen, noem maar op. Dan heb je het natuurlijk niet over conflicten, want dat is altijd een wat lastiger verhaal. Maar in principe zou dat moeten kunnen. 20 biljoen per jaar gaat via belastingparadijzen, waardoor er geen belasting geheft wordt. Dus dat is eigenlijk al bijna 5 keer het bedrag dat je nodig hebt om het probleem te tackelen. Ja, 13 biljoen per jaar gaat naar militaire uitgaves. Dus het geld is... We zijn best wel een rijke planeet qua grondstoffen, qua energie, noem maar op. Alleen het is in die zin zo ongelijk verdeeld. Dat die rijkste, die willen alleen maar rijker worden. Dus het is wel mooi, iemand zei op een gegeven moment, there seems to be no limit to the greed. Nou, dat zie je heel erg bij die mensen. Die willen gewoon nog meer en nog meer en nog meer en nog meer. Als bioloog, kun je dat kwalijk nemen trouwens, vind jij? Als bioloog. Ja, want je bent natuurlijk uitgerust als aap met een smartphone met een bepaald schaarste principe. Dus nemen. Ik bedoel, je slaat vet niet zomaar op. Ja, dat is omdat je ergens op een onbewust niveau weet, morgen heb ik misschien geen eten. Ja. Vind ik een hele interessante vraag. En ik zit daar ook steeds meer over na te denken, gewoon puur uit gedragsbiologie en kijken naar apen. Er wordt nu veel gezegd, bijvoorbeeld economische groei, het moet gewoon op een gegeven moment af gaan nemen. Want we zitten op een gesloten systeem, dus constante groei kan eigenlijk niet. En je ziet dat ook wel in de natuur, maar dat zijn dan meestal pestsoorten of het is in je lichaam. En als er iets blijft groeien, dan heet dat een roofbouw, kanker. Gewoon roofbouw, ja. Ja, en dat werkt niet. Maar natuurlijke selectie en ons hoofd is natuurlijk wel ingesteld op competitie, op winnen, de beste zijn, we willen het beste voetbalteam zijn, noem maar op. Ik vind dat wel een lastige of dat biologisch gezien zal dat niet onze eerste reactie zijn. Maar ik denk wel dat als je erover nadenkt en ook zo iemand kan nadenken, dan kan hij zich hopelijk wel beseffen van oké, dit zijn mijn oerdriften. Oké, ik moet zoveel mogelijk geld verdienen, maar als ik daar even bij stilsta, dan is dat eigenlijk belachelijk. Ja, maar een Bill Gates laat zien dat mensen in die posities dat kunnen. Ja. Alleen ik denk ook dat Bill Gates misschien niet een... je hebt persoonlijkheidstypes, ook aan de top. En er zijn bepaalde persoonlijkheidstypes, dat zien we, Birgit en ik, in onze samenwerking. Ja. We doen dezelfde dingen. We zijn compleet anders geconfigureerd in hoe we naar de wereld kijken. Snap je? En ik kan me levendig voorstellen, als ik op zo'n positie kom of power, en er is een infinite stream of cash, deze biologische machine, once more. Ja, weet je wel? Ja, ik ga privélegen stichten, dan kunnen ze me nooit meer afpakken. Weet je wel? Zo ga ik dan denken. Ondanks na een goede dag van bezinning en met mij gepraat hebben misschien. Ondanks hoorde ik ook... Ik zou het moeten onderdrukken. Want de neiging zou er zijn. Ja, onmiskenbaar. Ja. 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 Ondanks hoorde ik een hele mooie, daar moet je ook maar eens over nadenken. Als je nou al het geld van heel de wereld zou verzamelen en je zou iedereen €2000 geven. Of €100, maakt niet uit. Iedereen geeft een gelijk amount. Dan zul je zien dat het geld wat nu bij de mensen is die het meeste geld hebben, heel snel terug gaat vloeien naar de mensen die het meeste geld hebben. Want dat heeft ook gewoon te maken met omgaan met geld. Ja. Weet je, mensen die in tekort zitten of die het gewoon, die het gewoon niet geleerd hebben. Als je het spelletje van geld door hebt, dan kun je heel makkelijk geld verdienen. Ja.
Ja, dus wat je zegt is, als we nu zeg maar, we drukken op een knop, perp, we verdelen alle geld gelijk, zeg maar. Kwestie van tijd ligt het zo op dezelfde plek. Ik weet zeker dat binnen een jaar zie je de verschuiving alweer van, hey, dan gaat het daarheen. Ik denk dat je daar echt gelijk in hebt. Ja, alleen het hangt natuurlijk vanaf hoe groot die verschuiving is. En je ziet nu bijvoorbeeld die belastingparadijs, dat is natuurlijk bizar dat er 20 biljoen per jaar van de rijkste bedrijven, de rijkste mensen ter wereld, die hoeven dus ook nog ineens belasting te betalen en wij allemaal wel. Ja. En die verschuiving is ook goed, dat hoort. Je hoort verschillen te hebben. Alleen de grootte van het verschil nu is bizar. Ja, want dat is ook wel altijd een ding als het gaat om gelijkheid, zeg maar. Mm-hmm. Dat is sommige mensen die vinden dat niet leuk om te horen, maar ik geloof niet in equality of outcome. Mm-hmm. Dus wij kunnen gelijk beginnen, maar het is niet gegarandeerd en ook niet nodig dat jij en ik gelijk eindigen. Nee. Want dat is compleet gekoppeld aan onze effort, ons genetisch pakket, dat soort dingen. Ja. Hoe kijk jij daar tegenaan? Ja, nee, ik ben ook geen communist, dus ik... Dat is het, dat gaat heel snel richting het socialisme, ja. Ja, nee, dat denk ik ook niet. Nee. Nee. En inderdaad ook vanuit biologie, je hebt gewoon in een apengroep heb je ook hiërarchie en de een is de baas en de ander niet, noem maar op. Alleen het is gewoon, als je dus nu naar het wereldplaatje kijkt en je ziet dat wij producten consumeren waar dus aan het begin van de keten mensen onder een dollar per dag moeten leven. Ja, dat is bizar. En ze ook afvragen wat ze aan het maken zijn. Ik heb wel eens een interview gelezen met zo'n Chinese fabriekswerker die zich dan afvroeg waarom hij petjes aan het maken was waar een vliegenklepper voor bovenop zat, zeg maar. Die echt dacht, wat de fuck ben ik aan het maken? En waarom bestellen ze er de week erop nog 30.000 van die dingen, weet je wel? Wat ben je aan het maken daar? Wat is dit? Ja, precies. Het is nutteloos. Ja. Menselijke aard, jongen. We're weird monkeys. Hey, maar er zat nog een component in die gelijkheid. En dat is ook iets waar je op aanging. En ik denk dat het een beetje in dezelfde veen is als waar we het over hadden met vrouwen. Maar LGBT, mensen met beperkingen, die heb je daar ook heel expliciet in benoemd. Ja. Wat was je kijk daarop? Ja, ook in Nederland zie je daar gewoon nog dat ze constant tegen dingen aanlopen. Ik zit zelf bij de Nederlandse Jeugdraad. En er zit bijvoorbeeld ook een dove groep. En die hebben ongeveer 50 keer moeten zeggen dat wij onze filmpjes allemaal moesten ondertitelen. Niet alleen van mij, maar van allemaal. Niemand, want anders konden ze het gewoon niet begrijpen. Niemand hoorde ze precies. Dus ook in Nederland zie je gewoon daar... en ook met homo's. We kunnen in Nederland doen alsof we heel tolerant zijn. Maar om de zoveel tijd wordt er weer een homo-koppel in elkaar geslagen als hand in hand lopen. Ja, Wicht en ik lopen niet hand in hand door Amsterdam. Dat durven we niet. Eigenlijk zouden we dat een keer voor de grap moeten doen. Ja, kijken wat er gebeurt. Kijken wat er gebeurt. Ja, dat is lachen, want wij zijn stiekem best weerbaar. Misschien moet het gewoon een keertje uit de hand gaan lokken. Ja, ik weet niet of dat heel leuk is. Maar goed, als je het filmpje ziet. Maar, ook mild provocerend. Nou, aan de andere kant, ik vind dat niet mild provocerend. Weet je wel, als je dat zou... Ja, misschien wel. Als je het doet om de reactie uit te lokken. In Amerika doen ze dat. Hè? Agenten mogen daar dronken op straat acteren. Dat je ketting wordt gejat. En dan, dat is toch entrapment? Dat is toch uitlokking? Ja, daar mag dat. In Nederland heb je daar dingen op. In Nederland ook wel, met die 16-jarige scholieren die dan alcohol gaan kopen en kijken of het lukt en zo. Ja, en wat volgens mij ook wel mag, dat doen ze ook wel. Lokauto's. Bijvoorbeeld als er ergens autodieven zijn, zetten ze gewoon een auto met wat mooie spul erin, die zetten ze neer, maar er zitten allerlei alarmen op en zo. Er staat er een observatieteam een stukje verderop. Maar goed, waarom ik het ook vooral daar zou bij de Verenigde Naties, om daar nog even terug te komen, is dat er gewoon heel veel landen zijn die bijvoorbeeld homo's helemaal niet accepteren. Kijk ook naar Rusland of Saudi-Arabië, noem maar op. Dus als ik daar de kans krijg om dat gewoon te noemen, dan is dat al heel goed. Want er zijn gewoon mensen die in hun stoel zitten en dan waarschijnlijk heel chagrijnig gaan kijken van, daar ben ik het helemaal niet mee eens. Dus dat noemen is al, iets. Eigenlijk is dat een raar idee. Ja. Eigenlijk is dat echt een raar idee. Stel je voor, je geaardheid is homoseksueel. Je zit in zo'n delegatie of zo. En je praat daar met iemand uit Iran. En je weet dat die vent diep in zijn hart vindt dat jij gewoon face first van een gebouw moet worden geduwd. Er zijn gewoon er staan gewoon concentratiekampen waar nu homo's opgesloten worden. Man. Ik heb daar ook wel een grappig voorbeeld van. Ik was in New York en toen was er een jongen uit Saudi-Arabië. En die was Snapchat famous daar. Dus hij had echt miljoenen volgers. En die vroeg toen aan mij of ik wat op zijn... Dus die gesprekken gingen ook heel moeizaam over homo's en noem maar op. Toen vroeg hij aan mij of ik wat in zijn story wilde inspreken. Dus ik dacht, daar gaan we. Dus homo's. Ik begon over homorechten en noem maar op. Maar hij postte dat dus wel. Oh, dat is En ik denk dus, want het was echt te lastig om met hem daarover te praten. Maar dan denk ik dus ook dat hij dat dus best vindt. En misschien ook wel via mij durft uit te zenden. Maar hij kan dat gewoon zelf niet zeggen. Omdat hij dan in de problemen kan. Dus ik vond het heel interessant om dat te merken. Ik had natuurlijk niet verwacht dat hij op send zou klikken, maar het stond er gewoon op daarna. Ja.
Dat, dat spreekt wel voor hem dan. Ja, ja. Ja. Weet je nog wat dat voor reacties voor hem teweeg heeft gebracht? Nee, weet ik niet. Hij is nooit meer gezien daarna. Ze hebben weer de bus geduwd toen hij terugkwam. Ja, ja. Nee, die werkt hier niet meer. Enkeltje Siberië. Ja. Hey, en zeg maar met betrekking tot gelijkheid. En wat je daar eigenlijk ook van zegt is, het is niet alleen schrijnend dat die rechten niet gelijk zijn, maar daar ook loop je potentieel oplossingen mis. Want ik ken best hele geniale homoseksuele mensen. Tuurlijk. Ja. Ja, en als je die niet gewoon hun ding laat doen, dat is gewoon een gemis voor het grote goed. Ja, dat snap ik wel. En je ziet ook wel veel op, vooral jongeren, op internationaal niveau zijn er dus heel veel jongeren met een andere geaardheid. Denk ik ook omdat die op een hele jonge leeftijd er eigenlijk achter komen van, oeh, die wereld is niet helemaal eerlijk. Mm-hmm. Ik moet vechten voor mijn rechten. Mm-hmm. En dus je ziet daar veel jongens die bijvoorbeeld homo zijn en die daar echt hard voor vechten, omdat ze het gevoel hebben van, dit is niet eerlijk en ik wil hiervoor knokken. Ja. Ja, en dan tegelijkertijd, als wij dan weer in Nederland naar kijken, hoewel we hier er ook nog niet helemaal zijn, dan is het hier in dat opzicht toch wel weer een stukje ontspannender. Zeker, ja. Toch? Je wordt niet gestenigd of wat dan ook. Nee. Maar dat wel gebeurt. Ja, dat snap ik. Ja. Hey, maar dat dan over die laatste pijn die had ik gezien. En dan had ik er nog één, en die spreekt mij zelf ook altijd heel erg aan. Ik geloof dat je vaak zelf de oplossing bent voor alle problemen waar je in zit. Mm-hmm. Eigenaarschap nemen, zeg maar. Ja. En daar sloot je heel stevig mee af. Dit is wat wij willen als jongen. Ja. Wij willen ownership krijgen. Ja, ja. Ja. Dat zei je vast niet zomaar. Nee, dat is dus wat ik echt vaak ook mijn boodschap als ik met hoge pieven praat. Uiteindelijk moet er top-down een soort van ruimte gecreëerd worden voor jongeren. Want we krijgen die niet vanzelf. Maar op het moment dat die er is, zie je echt een soort van beweging ontstaan die er meteen inspringt. En je ziet dat bijvoorbeeld nu met de klimaatonderhandeling in Nederland en de klimaatwet. Het is gelukt om daar jongeren aan tafel te krijgen bij verschillende tafels. En op het moment dat nieuws uitkwam, zijn er een jonge energiekoepel, een jonge klimaatbeweging. Er zijn allemaal netwerken meteen. Binnen 2 weken stond er een website online, waren er meetings georganiseerd. Dus door het creëren van een beetje ruimte om voor jongeren om een stem te hebben, dat ze wordt ingevuld. Kun je ook een soort van momentum genereren. Enorm. Ja, want we hebben energie in zitten. Ja. Oké. Okay. Mm. Dat zie ik vaker, ja. Zit je nou te huilen, Wichert, of heb je ogen weer even? Ja, ik heb er hooi korts. Wat emotioneel van ik heb hetzelfde feest. Hooi korts feestje. Wat kunnen wij doen om de jongeren een beetje aan te zwengelen? Om ze achter jou te krijgen? Young Guns. Waar we onze jongere eindbazen verzamelen en voorzien van persoonlijk leiderschap. Ja. Maar er zit veel meer. Daar zit nog een hele grote markt in. Merk dat als tegenwoordig voor jongeren dat te praten, dan vind ik heel mooi om te zien dat ze vaak onwetend zijn, maar wel super openstaan voor nieuwe kennis en voor wat er allemaal speelt in de wereld. En, wat vind jij daarvan trouwens? Want dat is wel heel mooi. Jij staat nu op de vooravond van je volwassenheid. Jouw neocortex is bijna uitontwikkeld. Ja. Dat weet je als bioloog. Ja, je bent bijna volwassen. Dus jij zit echt tussen het vloekleed en de tafelkleed daar zo'n beetje in, zouden ze zeggen. Ja. Even kijken hoe groot onze generatie kloof is. Ja. Een cassettebandje en een potlood. Wat hebben die met elkaar te maken? Ja, voor draaien. Oké, okay, dus dat weten we nog. Ja, ja. Ja, ja. En als jij nou kijkt naar de jeugd die achter jou aankomt. Ja. We hebben het hier vaak gehad over de verschillen. Ik begin soms een oude man van tegenwoordig, weet je wel. Zie jij daar ook daadwerkelijke verschillen in die ons hier potentieel voor de voeten zouden kunnen lopen? Verschillen tussen generaties bedoel je? Ja, bijvoorbeeld wat ze wel zeggen, die millennials van tegenwoordig zijn geen frictie meer gewend. Iedereen is een winnaar. Al die dingetjes. Mm. Nou, daar hebben we ook wel eens weerwoord op gehad van is ook niet helemaal zo. Mm-hmm. Maar tegelijkertijd, sommige dingen, waar ook is het vuur. Hoe kijk jij daar tegenaan? Nou, wat ik ook in mijn omgeving wel merk, is dat er wel veel leeftijdsgenoten van mij last hebben, denk ik, met de verwachtingen, het verwachtingspatroon. En dat is denk ik vooral ook omdat het altijd beter kan. En je kan het ook altijd zien dat het beter is aan de andere kant. Social media en zo. En dat is wel een struggle die ik veel terug zie komen. Veel jongeren die daar, zeker als ze dus net van studie naar werk gaan, dan moeten ze meteen een perfecte baan vinden. En mensen moeten ook het idee hebben van, oh wauw, dat is super. En dat moet. Dat is wel een struggle die ik veel zie. Mm-hmm. En daar moeten we mee leren omgaan. Ja. Ja, is dat iets waar je zelf mee worstelt? Lijkt me niet. Ik dacht dat iedereen wel redelijk trots op je is geweest. Toen zei je, ik ga de fan, man. Oh, leuk, ja. Tuurlijk, maar ook wel. Nee, ik ben van alle social media af. Tenminste, ik heb Twitter nog voor mijn functie, maar ik de andere allemaal afgegaan. Dat maakt het voorbereiden op podcast niet heel veel makkelijker, by the way. Maar, sinds kort. Maar ook omdat ik dus inderdaad het idee heb van, mensen laten alleen maar zien hoe mooi hun leventje is. En dat klopt gewoon niet. Dus ik heb het gevoel dat dat niet goed is. En knap dat je dat kan. Maar vind je
probeer even net, maar anderzijds, kijk, uiteindelijk probeert men daar dus iets te verkopen, een idee, wat volgens jou niet goed is. Maar uiteindelijk denk ik dat jouw boodschap super waardevol is en inspirerend kan zijn. Ja, dat is waar. Dus ontkom jij niet aan social media, is volgens mij de vraag. Ja. Dus ik zou er dubbel op inzetten. Ja. We hebben een jongere vertegenwoordigers Facebook en we hebben een jongere vertegenwoordigers YouTube en zo. Maar dat is meer dat is een maar dat volg ik niet. Dat vind ik allemaal veel te stoffig en veel te houden. Maar dit is inspirerend. Jij die naar die conventies gaat en dingen achter de schermen. Ik wil jou kunnen volgen op Instagram. Ja. Ik wil zien hoe jij je vertaalslag maakt naar de duurzaam leven, zodat ik het kan kopiëren. En daarmee doe jij een soort van mijn denkwerk. Ik snap de frustratie, want ik voel hem zelf ook. Ja. Want wij hebben ook zoiets van, dan willen we wat gaan bewegen in beweging brengen. Ja, je ontkomt niet aan social media. Want als ik mijn spullen niet aanprijs af en toe, dan wordt het niet verkocht. Dus ik kan me voorstellen dat dat een spanningsveld is nu. Ja. Vind ik ook lastig, want ik wil graag mensen inspireren. Dus ik moet even kijken hoe ik daar een balans in kan vinden voor mezelf. Het is wel interessant voor jou om te kijken, zijn presentatie. Even kijken. Volgens mij van de meneer die heeft een boek geschreven, Deep Focus. Kotler. Nee, over vier aspecten, over hoe je. Het gaat erover dat je langere termijn focus kan hebben. Ik ga het boek voor je opzoeken. Want die heeft ook een presentatie gegeven waarin hij inderdaad zegt: social media kapper mee, want je wordt ook gevonden buiten dat. En dat is ook deze man is ook gevonden door de optredens die hij her en der doet en de waardevolle informatie die hij geeft. Ja. En die is daar heel fel in dat je uiteindelijk als je al de tijd besteed aan iets productiefs en iets goeds, dan vroeg of laat, dan word je ook wel gevonden. Dat is niet goed ouderwets productmarketing. Ja. Als het product maar goed genoeg is, dan verkoopt het zichzelf wel. Ja. Ik zit daar dubbel in, merk ik. Ja. Denk ik dat het waar zou kunnen zijn, maar ik denk dat er een heleboel producten zijn momenteel die loeigoed zijn, die door niemand worden gebruikt. Omdat ze zichzelf niet genoeg aan de klok hebben. Ik had laatst een lezing en die liep dan niet goed. En dan ga ik een weekend lopen sleutelen op een filmpje wat ik inspreek. En dan heb ik 30 kaarten in de dag verkocht. En denk ik, dat spreekt dan, weet je wel. Marketing is niet voor niets een hele opleiding binnen sommige. Zeker. Ja, dat is een lastig dilemma, zeker waar. Ja. Terwijl voor dit thema lijkt me toch interessant, als je dan nog een klein beetje over marketing hebt en je denkt daar een klein beetje over door. En we zouden daar eens als, zeg maar, je had het net al een beetje over biologische psychologie. Ja. Dus dat soort dingen. Ja. Dan hadden we hier een meneer. Weet je die ook weer? Jan Dijkgraaf. Die had een boekje geschreven, Voodoo Marketing. En dat ging over de neurologische trucjes die bijvoorbeeld airlines gebruiken om jou te laten kopen. Er is net nog een ticket geboekt. Er zijn er nog twee. Ja, het hele nudging en zo. En als ik daar dan over nadenk en je zegt, we hebben een boodschap die willen we uitdragen. We willen mensen gedrag laten veranderen. Misschien kunnen we dat soort technieken ook gaan inzetten om positieve gedragswijzigingen door te gaan voeren. Ja, gebeurt ook wel, maar het gebeurt dus ook de andere kant op. Dus je hebt ook de vliegtuigmaatschappijen en maar ja, je hebt wel, er zijn heel veel studies naar, hoe kan je dit nou laten landen? En het is gewoon super complex, omdat het zo abstract is. Je voelt het niet fysiek. Het is in de lucht ergens daarboven. De temperatuur wordt warmer over tientallen jaren. En daarom blijkt dus dat negatief framen niet werkt. Dus je moet mensen op een positieve manier nudgen. En daar komt natuurlijk ook gewoon weer een financieel plaatje bij. Dus het moet misschien ook nog wel financieel aantrekkelijker zijn om die keuze te maken. Dus het is echt een enorme uitdaging om dat te doen. En je bent daar eigenlijk ook een beetje je momentum aan het verliezen ergens. Want dan zat ik te denken, dan moet je het dus cool maken om groen te zijn. Zodat je kan virtue signalen. Want dan kun je je social brownie points op social media halen. Ja. Maar we zijn inmiddels ook alweer op het punt. Dus jij lekker groen loopt te doen op je timeline. Dat ik denk, het zal wel, weet je wel. Maar dat had je mij niet moeten volgen. Ja, dat is waar. Ja. Tegelijkertijd is er ook een soort verzadiging. Ja. Want ik merk het aan mezelf ook. Wij zijn ook altijd bijzonder sociaal wenselijk over leiderschap aan het praten. En zo. Dan op een gegeven moment denken mensen, we weten het wel, doelen stellen. Maandag weer fanatiek aan de bak. I know, weet je wel. Maar is dat niet juist de authentieke zelf? Gewoon laten zien wie je ook echt bent. In plaats van alleen maar de... Ja, maar je hebt de kracht van herhaling, maar je hebt ook de kracht van verveling, zeg maar. Ja. Als de nieuwigheid eraf gaat, dan neemt de kracht ook af. Ja, misschien is het voor sommige dingen ook niet erg als de nieuwigheid eraf gaat. Zeg maar windmolens of zo. Of straks heb je allemaal een zonnepaneel. Op een gegeven moment is dat misschien niet meer per se groen, maar dat maakt dan ook niet uit. Het is gewoon standaard. Ja, als dat dan goed is. Ik denk dat de groene en de grijze kliko, zeg maar. Het is eigenlijk heel normaal dat die er zijn. Daarom. Ik weet niet of het nog steeds zo is dat het allemaal toch weer op dezelfde puinhoop eindigt. Maar... Ja, daar zijn we in Nederland wel goed in om dat dan weer te scheiden. Dus dat is wel prima. Maar, Ik denk dat het labeltje groen op een gegeven moment een beetje dezelfde... waarde krijgt als sojavrij, weet je wel. Biologisch. Ja, op een gegeven moment is alles groen, weet je. Ja, dat zou mooi zijn,
Ja. Ik denk dat daar inderdaad ook... dat was een challenge van voormalige eindbazen, gast hier op Sarai. Die zegt, probeer maar eens een keer een week of twee weken... gewoon in de supermarkt niks met voorverpakking te verkopen. Ja. Dus kijk hoe lastig dat is, weet je wel. Dat kan toch bijna niet. Lukt het nee, dat lukt je bijna niet. Plastic is zo uitbannen. Niet. Dan kan je alleen en ik denk dat over vijf jaar of zo, dan is dat heel normaal. Weet je wel, dan denk, oh, dat hebben ze nog plastic. Wat schattig, weet je wel. Ja, precies. Nou, ik denk dat dat echt dan een... dan word je aangekeken. Dat zei Jan Opman ook. Ja, dan word je aangekeken. Beetje, ik zag gisteren reek Amsterdam binnen. Zag ik in één keer een bord dat dieselauto's ook niet meer welkom zijn vanaf een bepaalde... Die worden uitgefaseerd helemaal nu. Ja, ja dat zullen we... Ik moet nadenken over Kees. Over die nieuwe auto. Ja. Ja, dit kan ook nog wel eens maar zo de laatste kans zijn die ik heb om in een benzinewagen te rijden. Nou ja, oprecht. Ik bedoel, Volvo heeft nu gezegd vanaf 2019 maken we alleen maar elektrische auto's. BMW doet ook bijna zulke uitspraken. Dus het is echt... Ja, anderzijds, gast, heb je straks een auto, een elektrische auto die veel sneller optrekt, die nog harder gaat. Ja, daarom. Dus het gaat niet om het. Maar benzine. Sommige klassieke auto's hebben een bepaalde charme. Ja. Snap je? En daar kleeft een bepaalde romantiek aan. Ja, die heeft ook iets en die is ook iets waard. Maar tegelijkertijd, ik weet echt wel, ik rijd nu een diesel. Ik merk het in de benzineconsumptie toen ik die Cabrio nog reed, weet je wel, die TT. Als ik het dak eraf had, dan stond ik aanzienlijk vaker bij de pomp, snap je? Daar kan je niet meer helemaal omheen als je weet wat je weet. Dat is lastig. Ja. Maar er gaat een tijd komen, inderdaad met die benzineauto's. Als je erover nadenkt, jij gaat Lea moeten uitleggen hoe het kan. Ja. Dat jij vroeger in een auto reed, waar eigenlijk gewoon gecontroleerde explosies onder de motorkap plaatsvonden. Ja. Weet je wel? En je mocht hem nog zelf rijden ook. Dus dan gingen we met 120 km/u reden we op zo'n stukje weg langs elkaar heen. Ja. Met explosies onder de motorkap. Ja. We zeiden, echt waar, papa? Konden ze dat dan dat denk zelf? Ik ook echt. Vroeger, toen wij moesten rijden, moest je nog opletten op de weg. Ja. In plaats van dat je leed het op het fucking computerschermpje van je zit. Ja. Papa, wat is dat ronde ding op die foto? Dat is een stuurschatje. Ja, waar was dat voor? Ja, daar bestuurde je de auto mee. Ja, ik denk dat nog wel even duurt. Die zelfsturende... Ja. Maar dat is alleen voor de juridische aanspraken. Ja, en die ethische vraagstukken van kindje of... Ik kan me niet voorstellen, ik woon bij Oudekerk in Amsterdam over al die dijkjes. Ik moet niet voorstellen dat daar een auto zelf de weg gaat vinden. Heb jij wel eens die demo gezien van die Google-wagen die even met maximum effort zelf navigeert op een parcours? Nee. dat is leuk om in te zitten, maar dat ding is scherp. En het is echt goed. Je kan gewoon zandweg navigeren vol tempo, wat jij als mens niet zou kunnen. Nee, en dan scheurt hij gewoon als een malle overheen. En als je die computer zegt op de snelste manier naar Apkoude... en je zou hem dat laten doen zonder verkeersregels en dat soort dingen in achter laten nemen. En de meest comfortabele route voor jou, zo'n zandweg, stuiterend en zo. Dan zijn die dingen veel sneller als wij. Ja, dit zou een mooie, dit gaat nog een keertje, zit ik even een gedachtespinsel. Zou dit ooit een keer een vorm van doping worden in de Formule 1? Dat je de Formule 1 rijders hebt die een soort van automatisch... Het zou zomaar kunnen. Ja. Je ziet het nu al bij, dat is dan iets heel anders, maar bij daytraders. Daar hebben sommige bedrijven die hebben het voordeel, omdat zij hun algoritmes zijn sneller. Ja. Dus die kunnen sneller allerlei microtransacties doen. En daarom verdienen ze veel meer geld dan andere clubs. Volgens mij heeft Elon Musk heeft gezegd dat die auto's dus nu al 4 keer of 5 keer zo veilig zijn als een menselijke driver. Wow. Maar hij verwachtte dat het 20 keer zo veilig moet zijn voordat mensen dat ook echt geloven. Omdat iedereen natuurlijk denkt, ja, maar ik kan het beter dan die computer. Ja. Maar dat kan ook hard gaan. En het is nu al 2 keer misgegaan. Ja. En dan denk ik, het is maar 2 keer misgegaan. Precies. Als we dat even naast alle keren dat de mensen het zeg maar verkloten zullen zetten, luisjes langer. Precies, uurlijks. Zit jij erop te wachten, een zelfsturende auto? Zeker. Niet wachten, dat gaat mijn leven redden. Ik vind het nu soms moeilijk om mijn telefoon er vanaf te blijven terwijl ik aan het rijden ben. Ah, zo, ik ben zo'n idioot die nog wel eens even wil kijken. Ja. Nee, moet je niet doen, dit is hoe je doodgaat. Ja. Maar als ik de 100 wil halen, dan zelfrijdende auto. Ja, Ik denk dat ik zojuist besloten heb. En motors dan? Dat heb ik heel bewust niet gedaan. Ik kies voor cabrio. Nee, maar komt er ook een zelfrijdende motor dan? Oh. Poeh, vast wel. Misschien een trike, maar het lijkt me verdomd lastig om een tweewielig voertuig zichzelf te laten sturen zonder dat je het risico loopt dat de bestuurder of degene die erop zit er echt telkens afflikkert. Technologie. In dat opzicht, hoe kijk jij naar de toekomst? Gaat het echt gedrag zijn of technologie die de dag gaat redden? Ik denk dat het echt een combinatie is van al deze factoren, maar technologie gaat wel een hele grote rol spelen. Mm-hmm. Ik kan me al niet voorstellen hoe de wereld er over 10 jaar uitziet. En dat gaat echt zo ongelooflijk hard volgens mij. Mm-hmm. Zeker als je op wereldschaal kijkt, er zijn nu nog heel veel mensen die geen toegang hebben tot internet. Of die geen toegang hebben tot, noem maar op, al die elektronica. Dat gaat straks allemaal komen. Dat betekent ook met al die open source data dat al die mensen gaan ontwikkelen. Die gaan ook meedenken over allemaal. Dus dat gaat ongelooflijk hard. Ja. Ja. Ja, ik geloof dat je daar... Dat
kunnen we al niet meer bevatten, denk ik. Kijk, aan de, in de early days of the internet zijn er wel eens van die grafiekjes geschetst over hoe snel die data groeit. Ja. En toen kregen we plots deze apparaten erbij. En zo. En de hoeveelheid data die we nu vastleggen over dingen, die is zoveel toegenomen. En ik denk dat daar ook nog wel eens de oplossing kon liggen. Als je die data die we hier genereren slim kunt analyseren en je kijkt naar gedragspatronen en dat soort shit, dan kan je straks met allerlei slimme algoritmes kunnen we misschien ook wel ons gedrag weer een klein beetje beter gaan beïnvloeden. Want dat doen we nu immers ook al. Ja. Dus je kijkt naar social media feeds en de hele discussie over Facebook, dat zij door hun algoritmes uitkomsten van verkiezingen beïnvloeden. Ja. Dus als we die technologie nou eens inzetten voor ons koopgedrag, precies. Dan ten goede. Ja. Dus en dat, ik geloof er ook in dat dit kan allemaal. Mm-hmm. En het gaat ook allemaal gebeuren. Ik denk alleen dat de uitdaging er nu in zit. We kunnen denk ik al niet meer voorkomen dat er menselijk, en zeker ook naar biodiversiteit, noem maar op, maar menselijk leed gaat plaatsvinden door de gevolgen van plastic en klimaatverandering. Mm-hmm. En we kunnen dat menselijk leed zoveel mogelijk verhinderen als we zo snel mogelijk handelen. Ja. En uiteindelijk overleeft de menssoort het wel. Mm. Misschien een kleine groep. En de aarde overleeft het ook wel. Weet je, dat is niet het probleem. Maar het probleem is denk ik vooral, hoe kunnen we zorgen dat er zo min mogelijk menselijk leed is. Okay, ja. Ik moet even denken aan een stukje van George Carlin. Ken je George Carlin? Nee. Het is een stand-up comedian. Hij is wat ouder, is inmiddels overleden. Is een oude man. En die had een heel stuk over moeder natuur en mensen. Wij mensen, wij vinden onszelf zo belangrijk. Wij denken dat wij de kroon op de schepping zijn. Maar moeder natuur, moeder aarde, had misschien wel helemaal geen mensen nodig. Wat moeder aarde nodig had, was plastic. Ja, ja. Daarvoor had het mensen nodig, zeg maar. En als straks de mensen weg zijn, dat is een give shit, want zij heeft daar plastic. Ja, dat kan ook nog wel eens iets. De aarde gaat het wel redden, zeg maar. Ja, het is wat er met ons gebeurt. Ja, ja, ja. En al die diersoorten natuurlijk, maar ja. Nou, daar wil ik als bioloog ook je nog een vraag over stellen. Ja. We hadden het straks over Jan Terlouw. Ja. De beste man hebben we geïnterviewd. En die vertelde mij iets, en dat vond ik echt creepy. Hij zegt, de insecten... zijn met de helft verdwenen. Hij zegt, als je naar Frankrijk reed vroeger, was het constant met je ruiten wissen insecten eraf vegen. Ja. Ja. Dat is nu niet meer zo. Ja. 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 En ik hoor andere biologen zeggen, we zitten in een mass extinction momenteel. Ja. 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 Wat kun jij als bioloog vertellen over die mass extinction? Ja. En is er een relatie met waar we het over hadden in kader van climate change? Ja. Dus allereerst is het ook weer zo'n lastige boodschap, hè? Insecten. Mensen denken, nou, oké, fijn. Ze zijn de basis van alles. Precies. En dus als dat 5% of 10% geweest zou zijn, zou het eigenlijk al headline nieuws moeten zijn. Maar het is dus nog veel meer. om je een voorbeeld te geven. Ik had laatst was met een vriend aan het praten. En die doet onderzoek naar planten. En dat was een plantje. En die plant, als daar een rups op zit die hem opeet, dan heeft die plant een mechanisme om een signaal te geven aan sluipwespen die dat plantje, of die rups weer aanvallen, zodat die plant het kan overleven. Sorry, nog even. Dus jij zegt dat planten in staat zijn om reinforcements in te komen. Ja, en ik zeg support niet dat op een rups. Ik zeg niet dat dat bewust is, dat weet ik niet. Maar in ieder geval, dat zijn dus allemaal door evolutie mechanismes die werken. Dus het is één groot complex web van allemaal verschillende signalen, handelingen, noem maar op. En stel, je haalt die sluipwesp weg. Dat betekent dat die rups kan groeien en doen wat hij wil. Gaat dat plantje ook dood? Dus alles hangt met elkaar samen. En die biodiversiteit, dat is inderdaad echt heel zorgelijk hoe hard dat achteruit gaat. Ja. En dat heeft heel veel te maken met klimaatverandering. Heeft ook heel veel te maken met de landbouw die wij nu doen. In Nederland is vooral de verlaging van de insectenpopulaties komt door de manier hoe wij onze landbouw indelen. Maar ik hoorde deze week iemand zeggen die van, nou, we moeten nu de kans pakken omdat klimaatverandering een hot topic is. En het is de crisis waar iedereen het over heeft. Maar het zou zomaar kunnen dat het over een paar jaar die biodiversiteitscrisis is. Dus pak je kans en ga aan de slag met de energietransitie. Ja. Maar er is een nieuwe. Een ander probleempje. Ja, want als de bijen, dat is ook zo'n ding. Hè? Ik ken iemand die heeft imkers in de familie en zegt, alle imkers hebben zoiets van, alsjeblieft, begin een bijenkolonie. Ja. En zo snel als je kan. Ja. Als jij maar ergens achteraf woont, begin een bijenkolonie. Ja. Want die dingen die zijn met rap tempo aan het wegvallen. Ja. Ja. En die zijn echt cruciaal voor... Ja, enorm. Voor ons dan weer. Ja, precies. Ja. Ja. Ja, dat is creepy. En dat zijn echt typisch van die dingen waarbij je als individueel mens, dat je echt denkt, hoe ga ik dit bijsturen in mijn gedrag? Is het al niet te laat? Dat denk ik dan direct van, weet je wat? Laat ook maar. Ik maak het nog even het mooiste van. Ja. Dat wel. Dat is wel heel snel in te zetten. Je hebt heel snel ergens een bijenkorf of zo'n ding neergezet waar je het net over had. Dat zijn snelle acties. Aan de andere kant, wat weet jij van imker zijn? Volgens mij, niet zoveel. Nee, ik weet dat je een pak voor nodig hebt. Maar ik weet zeker dat het in zeer korte termijn te leren is. Ja, natuurlijk. Dat geloof ik wel.
En nodig hier een keer. En als ik dan ook lees van sommige bosgebieden van mensen die iedere dag een boom ergens planten en dat al 60 jaar doet. Dat is niet normaal, man. Er ontstaat gewoon een compleet nieuw ecosysteem. Dus ik ben er wel van overtuigd dat als we daar... Ja, moeten we wel snel genoeg bij zijn. Ja, dat is waar. Ja. Aan de andere kant, je hoort ook wel weer uplifting dingen. Hè? Zoals bijvoorbeeld op sommige plekken komen beesten terug die lang, lang geleden daar weg zijn. Ik bedoel, we hebben weer wolven in Nederland, bijvoorbeeld. Nu niet een keer eentje die rondliep, maar echt serieus. Ja, niet die ene die overreden is laatst. In Drenthe zit er nu echt een in de bossen. En meen je? Verwacht daar gezetteld te zijn. Als je het bos wandelt. Ja, ja, ja. Hoe kun je worden opgegeten door wolven in het bos, hè? Hier in Nederland. Ik geloof dat het er in... was dat nou? 1860 of 1960? Of, nee, 1940. Dat in de buitensteden van Parijs zijn er 33 mensen aangevallen door een groep wolven. Ja. Wow. Dat is niet lang geleden. Ja. Joe Rogan heeft dit ooit een keer verteld. Ik kwam heel vaak op dit verhaal. Toen heb ik dat gegoogeld. Maar het zou 1860 kunnen zijn of 1960. Ja. We hoeven niet zo bang te zijn voor deze... Nee. Maar desondanks, weet je, aan de andere kant, het gaat ook wel weer heel goed. En wat ik daar zo interessant aan vind, is dat als je het hebt over die verwevenheid. Ja. Ik heb een keer een filmpje gezien, volgens mij was dat van National Geographic. Wat er gebeurde op het moment dat ze wolven weer toelieten in een gebied. Ja, Yellowstone. Met het hele ecosysteem. Want er was een bever overschot en die bouwde alles vast met dammen en zo. En toen hebben ze die wolven, die of iets dergelijks. Maar dat hele landschap veranderde binnen een tijd van mum. Ja. Omdat ze daar een paar dieren weer toevoegden. Dus toen dacht ik van, dat is interessant. Want als je dus een paar uithaalt, dan krijg je een soort gelijke wijzigingen, maar potentieel niet ten goede. Ja, dus dit is het voorbeeld van Yellowstone National Park. Ja, okay. Dat is echt, is dat precies? Ja, dat is precies wat je dus ook zegt. En de rivieren waren helemaal vergiftigd en er waren te veel herten, want die werden niet meer bejaagd. En die gingen daarom, konden die op open velden lopen, want die hoefden zich niet meer te verstoppen in het bos. Nou ja, en alles had dus daar inderdaad mee te maken. En die wolven kwamen terug, die herten moesten zich weer verstoppen in het bos, waardoor dat gras wat meer struikjes kon gaan krijgen, waardoor er weer andere beesten terugkwamen. En uiteindelijk zorgde dat voor dat ecosysteem nu weer helemaal stabiel is. Moeten dat de goede eerste weken zijn geweest voor die wolven die daar aankwamen? Echt zo, wat is dit dan, weet je wel? Loop in buffet. Ja, maar gewoon om aan te geven dat die onderlinge complexiteit is zo groot. En, is enorm, ja. En dat stemt mij dan tegelijkertijd nog wel eens pessimistisch over de mogelijke oplossingsrichtingen. Want onvoorziene consequenties. Ik heb ook wel eens nagedacht over bijvoorbeeld wat ze met die ozonlagen bedachten. Dan kun je creatief worden. En wij als mensen kunnen allerlei dingen in de... Je kunt op sommige plekken laten regenen, hè? Kunnen ze. Hebben ze middelen voor laten gewoon regenen. In China, Ja. Alleen je weet dan weer niet wat er gebeurt nu je die vocht daar weggehaald. Misschien verzamelt het zich elders wel weer niet. En dan wordt het daar ineens super droog. Ja. Hoe werkt dat dan? En dat is zo ongelooflijk complex dat ik me wel eens afvraag of wij in staat zijn om die modellen ooit onder de knie te krijgen om dat echt te gaan sturen. Ja, dat is zeker waar. Ik weet ook niet of er komt natuurlijk ook weer die hele technologische revolutie. Misschien kunnen we dat op een gegeven moment modelleren. Ja. Maar er is wel ook al heel veel bekend. En we weten van heel veel dingen dat ze niet goed zijn en we doen ze toch. Dus er is ook gewoon wel een deel waarvan we weten dat het niet goed is. Zoals nu met die insecten. Ja, we kunnen best wel raden dat het niet een goed idee is. En toch gebeurt het. Ja. Mm-hmm. Ben je wel optimistisch over de toekomst? Ja, ik ben wel optimistisch. Dat ben ik toch altijd blij om te horen. Jan Rotmans was dat ook. Ja, ik ben wel optimistisch. Ik denk, we zijn slim genoeg om deze uitdagingen op te lossen. Mm. We weten hoe het moet. Het moet alleen nog gebeuren. Zeker met die energietransitie. We weten gewoon hoe het moet. Maar er zijn een aantal dingen, zoals die lobby van die fossiele industrie, zoals die superrijken en die belastingparadijzen, noem maar op. Als die dingen verschuiven, dan kan het heel hard gaan. En is dat iets wat we is dat een wijziging die we kunnen doorvoeren zonder een radicale power shift? Met andere woorden, zijn wij in staat om die 8% van de mensen van overtuigen, doe is niet. Ja. Weet je, als jij een privéleger hebt, Blackwater. Ja. Ik zit hier in mijn mansion achter mijn hek. Kom maar. Ja, nou, als ik jou mag geloven, is dat lastig. Want jij zei ook van dan moet ik echt tegen mezelf ingaan. Maar ik denk ook wat jij volgens mij net zei: van op een gegeven moment is het gewoon niet meer cool als je dit doet. En dus het gaat denk ik wel langzaam. Maar we zijn nu een beetje zo in die fase dat die transitie net begint. En je hebt de early adapters, noem maar op. Uh-huh. En ik denk wel dat op een gegeven moment gaat het heel hard. Ja, dan heb ik daar een vraag over naar Wicht toe. Want misschien tegelijkertijd, we hebben ook wel eens hier gesproken, we spreken hier ook wel over spiritualiteit. Ja. Ik ben me er inmiddels al van bewust. En ik denk, als ik me ervan bewust kan zijn, zouden zij dat ook kunnen. Dus ik zou me wel moeten overtuigen, maar ik zou het onder de streep wel doen. Mm-hmm. Wat vind jij daarvan, Wicht? Omdat we wel eens hebben gezegd, er lijkt een soort global shift. We gaan er zijn naar een soort consciousness. Een soort van, iedereen snapt, we zitten hier in dit schuitje hier zo. Mm-hmm. Weet je wel, de blue dot. Mm-hmm. Weet je wel, dat ze van, aardig, fragiel. Er lijkt wel een soort shift gaande te zijn. Mm-hmm. Dus dat is iets wat jij ook wel eens hebt gezegd. Mensen lijken een soort van meer
open design. Als je dit beschrijft, nu is het heel cool om een Audi A5 te hebben. Die ik ook heel graag wil hebben. Ja. Straks is het heel erg cool om intrinsieke motivatie, gemotiveerde materie te hebben. Omdat je dan de wereld beter maakt. Ja. Dus dan is het cool zijn vanuit een heel ander punt. Dan vanuit een veel minder ego-gecentreerd punt. Dan dat het goed is voor iedereen en dat we er samen een toffe wereld van maken. Ja. En ik denk dat wel, dat is wel echt iets wat je nu ziet overal. Ja. Is dat iets wat jij herkent in de politieke weg? Zie je aan de ene kant wel een soort meer openness ontstaan? Of zijn we toch nog wel heel erg gesloten? Bijvoorbeeld die conservatieve mensen waar je mee over spreekt. Ze spreken nu in ieder geval al met je. Ja, daarom. Is ja. daar wel een soort wijziging gaande? Ja, denk het ook wel. En ik ben het er helemaal mee eens. Ik denk ook dat je dit bij jongeren ziet. Jongeren die steeds meer niet alleen maar een baan willen hebben omdat ze een mooi salaris hebben, maar ook echt iets willen betekenen. Laatst was dat nieuws over dat de TU-studenten niet meer naar Shell willen. Tenminste, die helemaal gekelderd is op de positie van banen die ze later willen hebben. En inderdaad, in de politiek, je zal het niet geloven, maar volgens mij 10 jaar geleden ontkende de VVD klimaatverandering nog. Ze zeiden dat bestaat niet, dat doen we niet aan. Hmm. En nu hebben we minister Wiebes van Economische Zaken en Klimaat die toch echt wel daarmee bezig is. Ja, dus, zou toch wel iets van. Ja, dus je ziet zeker ook aan die flanken een verandering. Ja. VVD is wel de meest wisselende partij. Het zou zomaar anders kunnen zijn, ja. En we hebben natuurlijk Thierry Baudet en die ontkent het wel allemaal nu nog. Dus, we hebben een nieuwe. De naaiers in Nederland? Ja, Thierry Baudet, die zegt, dat is allemaal niet waar. Wat zijn hoofdargumenten? Nou, laten we die kans eens belichten. Wat is het hoofdargument van een climate change denier om te zeggen, is bullshit? Dan komen ze met de solar sequence aan en dat soort dingen? Ja, ik heb me hier wel eens verdiept. En het is wel echt heel interessant. Wat voor argumenten ze meekomen is bijvoorbeeld CO2 is plantenvoer. Dus het is alleen maar goed voor de planten, wat ook zo is. Maar de plant heeft meer nodig dan alleen CO2. Ze komen met, het verschilt een beetje, maar ze komen met verhalen van... de zon heeft een veel grotere invloed. De zonnekracht. Dus de zon maakt ook een cyclus. Is ook zo. Ja, ik wou net zeggen. Laatst een JRE geluisterd waar meneer dat over had. Solar matter excretion of zo. Echt zonnevlammen die hele... Ja. Als we dat hier nou zouden krijgen, is de hele beschaving gewoon gone. Omdat elke elektronische apparaat is weg. Ja. Sowieso verbranden we over een paar biljoen jaar. Ja, dat gaat sowieso. Ja, oké. Okay, maar tegen die tijd hebben wij ruimteschepen. Komt goed. Dus de zonnekracht is nu afgelopen de laatste paar jaar. En de temperatuur is gestegen. Dus het is wetenschappelijk. Is er echt geen twijfel over mogelijk. Waarschijnlijk heeft Jan Ropmans het ook wel gezegd. En als je dus helemaal teruggaat naar waar komen die sceptici en die ontkenners nou vandaan, dan ligt dat vooral in Amerika. En dat ligt dan echt nog bij de groep libertariërs, de free market, zo min mogelijk overheid die ingrijpt. En dat stroomt gewoon niet, die ideologie, met een thema zoals klimaatverandering of wat dan ook. Ja, precies. Want je hebt gewoon een overheid nodig die ingrijpt. En dus die waarden zijn gewoon niet te matchen als je compleet gelooft in libertarisme en free market. Dus nou ja, van daaruit gaan er dan weer heel veel denktanks en heel veel geld en geldstromen en de lobby begint dan. En die hebben gewoon een hele professionele communicatie opgezet om allemaal constant maar skepsis te zaaien. En daar zijn ze heel goed in geweest. Ja, maar dat is gewoon misinformation. En dat is waar we in het begin ook over hadden. Ja. Nou, je komt erachter, ze wisten het al die tijd al. Ze hebben zo hun best gedaan om het te verstoppen. Ja. Dan moet je zo'n meneer toch op een of andere manier verantwoordelijk stellen voor wat hij daar gedaan heeft. Vind ik ook. Hoe slaap je dan? Als je weet dat de wereld echt naar de tering gaat en jij staat daar in je mansion en je kijkt, zal mijn tijd wat duren. Ja. Maar dan denk je dat niet, anders doe je dat niet. Nee, dus dat bewustzijn is er gewoon niet. Dus er zit nergens iets in die mensen hun hoofd van... Oh, mijn kleinkinderen zouden maar zo eens geen schoon drinkwater krijgen. Nee, want hun hebben een bepaalde wereld voor zichzelf gecreëerd waarin dat niet gaat gebeuren. Ja, oké. Het met jouw kinderen gebeurt het zwaar, maar mijn kleinkinderen hebben een trust fund, dus dat komt wel goed. Ja, of het gebeurt gewoon echt niet in hun ogen. In Amerika, ik ben vorig jaar naar Amerika geweest en een heel tof retreat, hele toffe mensen leren kennen, maar ook echt gewoon wel weer even in een restaurant zitten luisteren naar een aantal Amerikanen. Dan denk je echt... Ja. Maar wat hoor je dan waarvan jij denkt, jeetje? Nou ja, we hadden een wapendiscussie over... we waren net naar de schietmaan geweest. Gewoon lachen, knallen. En toen spraken we daar ook met een... onze taxichauffeur was een agent. Een voormalig agent. En toen hadden we het ook over verkiezingen. En wij zijn hier allemaal anti-Trump. En Trump gestemd, weet je wel. En dan had hij daar hele goede dingen over. Want ja, Hillary was ook allemaal achterbaks. En noem het op. Toen ging het over die wapens. En toen zei hij van, er zijn nog steeds heel veel mensen. En vooral die hier in de woestijn leven in een fucking camper. Die denken dat Rusland of China een keer binnen kan komen vallen. En daarvoor heb je gewoon wapens nodig. Ja. Weet je? En dat soort far-fetched ideeën.
Ja. En daar zit dus die hele grote groep die. Dat is dus ook wat om op Trump stemt. Dat zit in een caravan en heeft geen idee wat er in de rest van de wereld is. Ja, ik wil zeggen, oh, delusional. Maar dan tegelijkertijd moet ik weer denken aan Jan Terlouw. Die zegt van, hey, 40 jaar geleden of 50 jaar geleden. Had je hier gewoon wereldoorlog. Dus doe niet naïef. Ja, zeker. Ja, nee, het is niet heel. Ja, maar het is gewoon Amerika belongs to us, bla bla bla, dat soort gauw hoor. Hetzelfde als America Day, wat dan gevierd wordt. Net zo kortzichtig als. Ja, toch denk ik dat we daar. We zitten inmiddels in een internationaal speelveld met elkaar. We kijken ook allemaal een beetje naar elkaar. Mm. In Europa worden toch wel snel als progressief en links een beetje bestempeld, krijg ik het gevoel. Ja. Ik denk dat we hier ook niet aan ontkomen om daar in voor te gaan, ongeacht wat de rest van de wereld doet. En waar ik heel enthousiast over word, is China. Ja. China schijnt helemaal het licht te hebben gezien. Echt zo, oké, we hebben hier een paar miljoen van die lui zitten. We willen het graag hier langer volhouden. Laten we vooral de omslag gaan maken. Ja. En ik denk dat als maar genoeg landen dat doet, dan ontkom je er uiteindelijk niet dat de rest dat ook doet. Ja. Je zijn nog kleinkinderen. En ik ben eigenlijk wel benieuwd naar wat jij daarvan denkt. Je hebt nu een kind. Mm. Of dat jouw visie op die manier verandert. Hè? Want ik hoor namelijk best wel vaak dat wel zo is in mijn wereld. Dat mensen die dan dus een kind krijgen, dat ze dan ineens zoiets hebben van, oh ja, fuck, het gaat niet alleen maar meer om mij, maar ook om mijn kinderen. Mm-hmm. Heb jij daar een. Ja, ik heb daar wel. Ik denk daar wel over na, ja. Maar ik denk dat ik toch al. Ik ben toch, voor mijn gevoel ben ik zo bewust mogelijk bezig om dingen te laten of te veranderen. Of ik merk ook dat ik niet in één keer, de ene op de andere dag, vegetariër kan worden. Of ik vind die Audi A5 nog steeds tof. Dat is straks erover, weet je wel. Maar voor mij is het wel een argument soms om kritischer na te denken of het wel of niet te doen. Ja, maar het is. Als ik nu een kind neem, is het voor de wereldbevolking check echt nodig? Mm. I think they're enough, weet je wel. Er zijn er genoeg. Ja. En is er een kans dat mijn kind in de problemen kan komen, tekorten zou kunnen tegenkomen, moeilijkheden, echt ellende, die wij niet kennen, omdat het straks misschien veel minder goed gaat op de wereld als dat het nu is. Ik denk dat het kans er is. En dat is voor mij een reden om geen extra bewustzijn in deze wereld. Daar heb ik dan een spiritueel gedachtegoed over, is dat jij niet verantwoordelijk hoeft te zijn voor jouw dochter of zoon. Die gaat zijn eigen weg bewandelen. Jij hoeft haar niet te redden. Je hoeft haar niet te verzorgen. Je hoeft het allemaal niet voor haar uit te kristalliseren. Je mag het opvoeden. Je bent de verzorger. Ja. En daarna mag ze haar eigen pad bewandelen. En haar eigen valkuilen maken. Ik ben niet eens papa, maar ik voel nu al allerlei biologische mechanismes aangaan. Die daar lijnrecht tegenover zijn. Nee, natuurlijk, dat is je kind. Daar moet je toch alles voor doen. En dat kan ook, maar tot in zekere mate. Ik bedoel, uiteindelijk, je kan een kind ook niet redden. Weet je? Ja. Je kan er alleen maar het beste verzorgen en hopen dat ze haar eigen pad ontwikkelt. En, daar heb je ook gelijk. En ik denk wel, als ik vanochtend had ik er nog op schoot, dus ik dan een fles te geven. En denk, je bent gewoon 2 maanden oud. Je weet nog helemaal niks. Je hebt nog zo'n leven voor je. En dan vind ik dat wel heel. Dat dacht ik ook. Over 30 jaar, dan ben ik 65. Dan mag ik volgens de termen van nu, mag ik niet eens met pensioen. Nee, dan moet je nog 3 jaar. Ja. Ik hoop dat het dan allemaal al gedaan is. En, of tenminste, ik hoop dat ik dan nog gewoon steeds hetzelfde doe als ik nu doe. Ja. En dan is deze dame gewoon 35 en die gaat dan ook gewoon een kind op de wereld zetten. Ja, ik kan me niet eens voorstellen, man, hoe dat het nu is. Ja. Weet je, of hoe dat het dan is. Maar ik neem het wel, tuurlijk, met alles wat ik nu doe, denk ik wel. Misschien wel leuk om dan mee af te ronden. Als jij, ik heb net mijn kijk opgegeven, hij zijn kijk. Hoe zie jij dat? Heb jij een kinderwens en is dat misschien, heeft dat een relatie of is zeg maar wat je weet over climate change, heeft dat er invloed op? Daar ben ik nog te jong voor. Ik weet niet of jullie daar op je 24ste nog al over nadachten. Zelfs op mijn 38ste nog steeds. Ik heb nog geen. Want toen wilde ik geen kinderen. Dat was het gewoon niet. Ik wil nu ook nog geen helemaal kinderen. Niet mee bezig. Dus, dat we ook nog even zo houden. Ja. Het klinkt heel gezond. Ik denk bijvoorbeeld wel over. We zitten het heel vaak over geld en over pensioenvoorziening. Zeker als ondernemer zou het stom zijn om er niet over na te denken. En dan wel een beetje vastgoed daar en een beetje dit daar. En dan denk ik uiteindelijk, wat is die vastgoed over 30 jaar nou misschien nog waard, weet je wel? Mm. Is dan, als het zo doorgaat met de zeespiegelstijging, dan is dat van jou iets minder waard. En ik heb Deventer aan zee, dus mijn appartement is plots heel veel waard. Dat is wel de eerste verdieping, dus straks kun je gewoon, als de gracht gewoon 10 meter hoog wordt, heb ik geen probleem. Dan kun je gewoon de boot in je huis Dan is de onderste verdieping voortaan gewoon onder water. Dan zou dat, inclusief zwembad, Maar dat zijn wel, dat zijn wel goede dingen om over na te denken. Nice. Mannen, ik vond het een leuk gesprek. Ja, we gaan afronden. Was mooi. Dankjewel. Je bent een gast met een duidelijke visie. Ik vind het knap dat je er zo voor aan het knokken bent. En blijf dat ook gewoon doen in wat je hierna ook gaat oppakken. Ja, want als één ding weer duidelijk wordt, het is wel nodig dat we er met z'n allen actief mee bezig blijven. Ja. Dus, dankjewel.
Top, ja. Dankjewel. Waar kunnen mensen jou volgen op social media? Ja, jongerenvertegenwoordigers. Dit is het moment, joh. Facebook, okay, Instagram, jongerenvertegenwoordigers. We gaan je blijven volgen. Alright, dankjewel. Tot de volgende keer. Ciao.